jaar! Noor Kessels won vorig jaar het KVL. Wat op het KVL gebeurt, dat zijn de toekomstige winnaars van K. Van de Bertha. Een Bertha? Ik ga deze vorig jaar. Oh, Kijk, zondag 1 februari naar het KVL bij L1. geweldig is zo zwaar. Ja, heel zwaar. Jij denkt aan jouw kappersafspraak van volgende week vrijdag om 9:30. Stimmt dat? Nee, kan ik je wel aanbevelen. Zet 6 buitenredners in een vol theater. Met de klok mee! Stellen dat ze 30 jaar geleden die vrouw een dikpik uit willen sturen. Ja, als ze het willen doen dan, hè? Ja, dan moet ze jetzt het kruid vast. Lachbuien en tranen over de wang. Nou, mijn mobieltje gepakt en de politie gebeld. Ik zeg die agent hier met oma Parkstraat, kan je er snel komen kijken? Hier op de regenweg, daar ligt een doodwild varken met een op de rijbaan. Dan zegt die agent, oma Parkstraat, dan moet hij de dierenambulance bellen. Ik zeg, ja, dat weet ik ook wel, maar ik lig altijd eerst netjes de familie. Kijk naar de Limburgse Buitencup bij L1. Elf jaar geleden. De geules waren nog van hout, seks was nog vies, maar 11 jaar geleden sloeg Limburg een andere weg in. Toen waren Limburg de allereerste Einzelgängeroptocht. En voor ons 11-jarig jubileum gewoon voor terug naar heen. Schrijf dich dus nu in en loop met in de Einzelgängeroptocht. Met hoofdvasten in Limburg dus. Dat geeft de doorslag voor Leef Limburg Leef. Dat is eigenlijk goed. Heb ik nog met dat punt gewonnen. Wat zit er? Al 49 jaar gongen de handjes omhoog bij de winnaars van het LVK. Proefbaar. Goed, geel en groen. Weer werd de 50ste winnaar, de winnaar van de gouden editie. Dus is het vrijdag 30 januari live vanuit Landgraaf. De finale van het Limburgs Vastelovens Leedjesconcours 2026. De Gouden Sambafoon. Hij is terug. Maak kans op 1111 euro vastelovens tegoed. Vind sticht de Gouden Sambafoon? Check l1.nl/sambafoon. Met dat punt gewonnen. Ik heb geen rijen te stoppen, geen rijen te gaan. Witse Goeiemorgen, Limburg! kloppen, het hart is sneller slaan. Witse waarborgen. Van het LVK tot de boetezitting, van tradities tot boetes en van optochten tot de vastelovensfinale. Volg en vier de vastelovend ook dit jaar bij L11.
Schminkspecialist, Daniels Traprenovatie, Bohaco, New Energy Systems, D&D Verhuur, Caramelle Freddy, Mobiliteitswereld, Scala, Hand- en Poolcentrum Midden-Limburg, Wheeler, Brandbier en Tetru. Dit is de bekendmaking van de 20 LVK-finalisten met Ruud Kleine en Maurice Gorissen. Dus is 44, die andere punten gehad, dat is 28, 27. Kunnen dansmachine en kapotmaker race er nog inrollen? Weer het heel spannend? Ja, het wordt heel spannend. Ik kan zeggen dat de einduitslag maar 1 punt verschilt. En bedankt met gewonnen! Ze had verrekt de goede zin en ze zijn de winnaars van de 49e Limburgs Vastelovenslied. Hoeveel kreeg hij? Hoe verrekt de goeie zin was? Waarom heeft ze met vastelovend altijd goeie zin? Waarom komt die vanavond de stemming snel erin? Waarom drinkt ze de ene laatste eindeloos opnieuw? Waarom stinkt ze te kletsen met die halfbekende lui? Met vastelovend liefste meteen van het begin. Vastelovend vierste geburen dat het ken. Ik heb geen rijen om te stoppen, geen rijen om te gaan. Witse waarom? Terwijl die alles ligt te kloppen, es harten sneller slaan. Witse waarom? Geburen dat het ken. Spring ik de gekke vastelovend in. Geburen dat het ken. Heb ik verrekt de schooie zin. Waarom slaan niet de dusje vol met kaas en vol met woes? Waarom krissen die tussen al dat feesten immer durch? Waarom met die den ober een versnelling meer erop? Waarom komt de frituur als bestelling uit de kop? Met vastelovend liefste meteen van het begin. Vastelovend vierste gebeuren dat het ken. Ik heb geen rijen om te stoppen, geen rijen om te gaan. Witse waarom? Terwijl die alles ligt te kloppen, het harten sneller slaan. Witse waarom? Gebeuren dat ik ken. Spring ik de gekke vastelovend in. Gebeuren dat ik ken. Heb ik verrekt de schooie zin. Swingt ik versierlijk, dat is een goed begin. Drink ik plezierlijk en schud ik eine in. Kling en amuseer dich en heb het nooit zin. Lach en leef gebeuren dat ik ken. Ik heb geen rijen om te stoppen, geen rijen om te gaan. Witse waarom? Terwijl die alles liep te kloppen, het harten sneller slaan. Witse waarom? Gebeuren dat ik ken. Spring ik de gekke vastelovend in. Gebeuren dat ik ken. Heb ik verrekt de schooie zin. Nog een dag of 5 zijn ze bezitter van de Bertha Paulussen Wisseltrofee. De winnaars van het laatste LVK Rempetemp met verrekte goede zin. Want komende vrijdag is de 50ste grote finale van het Limburgs Vasteloven Sleetjesconcours. Voor grond echt erop aan. Ja, ja. En een uitzending nu waar ik me immer waanzinnig op vrij. Maar Maurice Gorissen van de Stichting LVK, goedemiddag. Ik voel me toch ook immer een ganz beetje schuldig over. Ja, dus zoals 40 lui, of 40 artiesten in ieder geval teleur moeten stellen. En ja. Dat is pijnlijk. Ja, voor grond natuurlijk gaat u teleurstellen, maar ze liggen sowieso wakker. Want het kan zomaar gebeuren, ze zijn alle nog in de race. Ja, zo is het ook ze allemaal kans. Alles 60 nog. Af en toe kunnen ze er eens in de tergen, zo links en rechts in het veld. En die liggen wakker, man. Dat is onmenselijk. De pilkes kennen nu onder de tong. Want dit is de belangrijkste en de spannendste radio-uitzending van het jaar. Voor grond de 20 NVK-finalisten bekendmaken. Even terug naar het begin van dit seizoen, van dit concours. Maurice, voor
kosten met 188. 188 stuks. Hè. De postbus, de elektronische postbus is op de 11/11 geopend. Ja. Toen 188 inzendingen. Begin december heeft er de LVK-jury zich weer gebogen. En daar zijn de 60 halve finalisten bekendgemaakt. Volgens hebben we met die 60 halve finalisten de halve finales doorlopen. Dus 3 keer 20. Daar hebben zowel de LVK-jury als het volk, dus de LU in Limburg, op kennis stemmen. En wat daaruit gekomen is, de beste 20, die gaan we nu vanmiddag bekendmaken. Ja. Die staan vrijdag in de finale. Ja, nu kijkt de stichting er altijd heen dat elke regio binnen Limburg vertegenwoordigd is. Mocht er een handje hulp nodig zijn, dan werd dat handje hulp ook gegeven. Maar dat wordt niet nodig, hè? Nee, Dit jaar is het zo dat de spreiding van de, zeg maar de 20 dusdanig waar dat elke regio automatisch u moest vertegenwoordigd is. Ja, finalist had het zelf verdiend, gekker. Ja, zo is het feitelijk, ja. Dus, dat is altijd fijn. Dat is eigenlijk het droomscenario. Hè? Dat betekent dat de provincie zich in alle hoeken en gaten van de beste kant laat laten zien. Ja. Dan wie gewoon voor deze middag doen. Nou, het is dadelijk zo dat 20 telefoonnummers in ons systeem handstoren. Door met kennen voor de kerstverse finalisten gaan bellen. Het zou leuk zijn, wens ook even opnemen. Ja, het ken zie je dat ze optreden, zo'n ingevanger zitting of zo. Maar ja, dat merken we dan vanzelf wel. En dan nog gewoon voor ook meteen de finale positie loten. Ja, ik heb een pot in even staan, hè, met de witte en de blauwe ballen in. Ja. Met de nummertjes in van 1 tot en met 20. En als we de artiest aan de lijn hebben, of als we hem aan de lijn hebben met het item afsluiten, dan rungelig een paar keer, hollen het roet, laat hem zien. En dat is dan het nummer hoe de artiest vrijdag in de finale, zullen we zeggen, aan de beurt is. Ja, het gaat rap achter elkaar deurig. Ik stel voor dat Lui zich nog een pilsje onder de tong leggen. Misschien even een tas koffie of een geruststellend pilsje pakken. En dan zo meteen gewoon voor de eerste finalist van het LVK 2026 bellen. Jongens, het spel is echt op de wagen. Dit is de bekendmaking van de 20 LVK-finalisten. Met Ruud Kleine en Maurice Gorissen. Bij ons in de familie en dat kuste niet meer brood. Zelfs van alle ome Willy kom met de vaste lade goed. Dat zit bij ons in de familie, overigens links en Afrika. Die hebben allerlei hetzelfde noorden, elke van de elde, zo gek wie een show. Een van ons moet immer zingen, deze was en zal hem vingen. Kan zich al wat ook gebeurt, dat schat wat bij ons leven hoort. Weer zijn door en schat te doen is, dat is schat wat gans gewoon is. Ganse jaar gestort versteld, heb weer de dagen al afgeteld. Op de 11e november geeft van België het los. 2 november op de kalender, gebeurt het bij die van ons. Dat zit bij ons in de familie. En dat rust er niet meer goed. Zelfs van alle ome Willy kom met de vaste loven goed. Dat zit bij ons in de familie. Overigens links en Afrika. Die hebben allerlei hetzelfde noorden, elde van de elde, zo gek wie een show. Geholen tekstjes draaien, vaste lovensleetjes draaien. Zelfs die van de koude kant kennen ons leedje zongerang. Die van de lust, die van de klei, die van het zand, die van de hei. Die komen alle naar jou, echt in ons familie goed terecht. Hier wordt ganse dag gezongen, carnavalsmuziek gedreigd. Ganse hoes boven bis honger, zingt aan het hoogste licht. Zit bij ons in de familie en dat rust er niet meer goed. Zelfs van mij en ome Willy kom met de vaste loven toe. Dat zit bij ons in de familie, overigens links en Afrika. Die hebben allerlei hetzelfde noorden, elde van de elde, zo gek wie een show. Wie denkt dat er bij ons niet in me zit, dat er het niet van
20 jaar geleden won Cartouche het LVK met dit liedje. Wat bliet de titel? 20 jaar, dat zit bij ons in de familie. Oké. Het is zoiets. We gaan de eerste finalist bekendmaken. We gaan er op vuurhand nog niks over zeggen. We gaan een telefoonlijn. Die gaan we inzetten. En dan hopen we een van de treffende uitvoerende aan de lijn te krijgen. En die zijn dan deurig. Even kijken. Zo, gaat u verkennen gewoon. Ja. Hallo. Goedemiddag. Hallo, met wie spreken we hier? Hallo? Klonk het als in een tunnel zo, hè? Ongelooflijk. Van de stolen afgevallen van de streek. Je rit in het Corneliushoes en daar is slecht bereik, Ruud. Dus dit, volgens mij herken ik een stem, is dit Niek? Ja, nu naar boete. Ja, Rens nu naar boete. Doch dat maar, steek de heng maar in de log, want u zit in de finale. En dat samen met Joost Spik en Span is erbij. Lodderbouwer. In het tegenval. Het zaadje goede straatje, maar vanmiddag geeft ze los en juist een nauw. Jojo, dan wetst het wel. En snel weer op het tafelclub is carnaval begost. Ze stuit dan in de roos met haar hakken allebei. Rokoos, alavond, zinken, zakken. Hey, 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 nou. Vliegezel en snel. Waar elke was de lobes, kijk een beetje. Truc in de race, de viervoudig winnaars. En dan durf naar de finale, Maurice. Ja, dat klopt. We hebben het natuurlijk over Spik en Span met Nel in haar tegenval. Een liedje wat geschreven is door Niek Dirks en Jos Wakkers. En Niek en Jo Huijnen, dat zijn de componisten niet bij. En ja, het liedje, wie de titel al zei, het Nel in haar tegenval, gaat erover dat Nel verkleed is in een tegenval en dan op stap gaat. En die is snel, een vrijgezel, steekt op de tafels, klumpt met de vasteland, over op wordt bekend. En als het feest voorbij is, dan denkt Nel, het is afgelopen, ik moet naar huis. Maar dan kijkt ze recht in de ogen van Michel en dat regent Erval, de kastelein. Dus ik denk dat het liedje daar veel te kort is wat dan nog gebeurde. Cirkel weer rond. Niek, intussen in rustiger vaarwater volgens mij. Ja, absoluut. Ik sta broed bij Cornelius. We zitten onder in de kelder en daar ga ik in bereik. Nee, dat is een soort ter ondergang door qua verbinding. Ja, dat weet ik. Dat had ik gezegd. Hey, maar we hadden een dameszitting volgens mij, ja? Ja, inderdaad. Fantastisch. Maar zo ging net Joy Bledenstein ook al heel zenuwachtig rondlopen. Ja. Samen met Jong. En om 2:30 moeten we op. Beppie wordt nu net aan het zingen. En ja, dat is een geweldige zitting hier. Dus dat komt wel goed. En nu zeker. Ja, nu zeker. God naar de finale. Jurke, weg geweest, bewust. Wat hoort dat voor jou eigenlijk? Is toch raar, denk ik, of niet? Ja, ik moet zeggen, hè, in de voorbereiding hebben we het niet zo gemist. Maar op de avond zelf, in het LVK-finale. Ja, dat pitcht dit zo enorm. Dus er was ook geen enkele twijfel dat er maar één Jurke zou zijn. Dat we weg zullen blijven. En dat we nu weer terug op die finale mogen staan. Geweldig, geweldig. Ja, dat kan ik me voorstellen. Nick, vooral nog één plichtpleging te doen. Dat is een finale nummer. Ja. Ik ga Maurice vragen om de bulkers even goed te husselen. Ze gaan door de studio heen. Ja, pak die maar, of niet? Zal we hem gewoon inzetten? De volen in het roet. Het is net een soort lottomuurle. Ja, en Maurice mag hem open. En dan weten we voor finale positie komende vrijdag in Landgraaf. Ja. En dat werd, laat hem maar op camera zien. Leedje nummer 16. 16 is de finale positie voor Spik en Span. Nick, proficiat. En die groeten door, hè? Hoi, hoi. Hoi, hoi, hoi. Spik en Span is dus eerste finalist op nummer 16 straks. Goed, gaan we dan meteen door. Dat wordt best leuk. Maurice, best weer klaar? Ik ben er... Bulkers gevangen? Ja. Oké, dan gaan we gewoon bellen. En dan even kijken wat het gaat. Maar dit is al lekker, u gewoon. Niks mis met. Ja? Ja, met Leon. Hallo? Bellen hier met Neer en omgeving. Hallo door. Ja, Leon. Wie is het, jong? Ja, goed. Ja? Ja, en met ik? Ja, best wel goed. Goed zo. Ik denk dat voor Luc nooit hand. Wat voor de geluk nu heb je? Ja, sta er maar in dan. Kom maar op dan. En die burgers gedacht moet werden, en dat tegen hemelsraad niet. Ik moet op vlug of laat een keer hoe de paard loopt ik met vastelovend en wie. Dan zeg ik nog een schroep op veel, het worden nooit te vergeten gedeel.
Maurice verzint de kenmerkende gestriepte truitjes in beeld. En dan weten we het. Dat gaat over het grote koor. Hè. En als ik ergens getapt moet worden, dat is eigenlijk een beetje een symboliek, dat ze zelf eigenlijk net doen alsof ze in een vaat zitten en zich met de vastelavond laten tappen. Dus wordt normaal gesproken het Beierdraoet komen zien hoe zelf droet om vastelavond te vieren. Dan laat ze ook op een hele leuke manier zien in een clip hoe Leij de hoofdrol speelt. En dat is een soort Superman. En dan gaan ze samen op pad. En ja, dit geeft eigenlijk precies aan wie dat iedereen zich voelt, denk ik. Lekker richtig vastelavond vieren. Door wie het van alleen gaat en wie het getapt wordt. Volgens mij Jurig feest op de achtergrond. Ja, dat is wel zeker. Ja, dat zal goed zien gevallen door. Wat zit er eigenlijk? We zitten bij Sjen en Er. En ik sta nu even boeten. Je steeds nu even boeten, dat is verstandig. Want Leo, hier zit Durg naar de grote finale. Proficiat om met. En Maurice pakt de bulkers erbij om dich meteen het finale nummer met te geven. Ja, fantastisch. Het zou mooi zijn als we nummer 8 krijgen. 8e keer finale. 8e keer finale nummer 8. Zit dat dan erin, Maurice? Ja, het komt in de buurt, maar het is het niet. Het is nummer 6 geworden. Nummer 6 voor het deze net of uur. Ja, dat is fijn om te huren. Fantastisch. Dankjewel, mannen. Is het een opluchting, Leon, of houdt het wel gedag? Eerlijk, we kennen nu gewoon open met elkaar kallen, hè? Ja, dat is zeker een opluchting. Kijk, de hoop zit altijd en we doen er ons best voor. En we staan er weer. Dat is toch fantastisch? Ja, dat is zeker fantastisch. Het Kumbig Touw en de dikke proficiat en de geruststoor bij Sjen, dat werd nog gezellig, denk ik. Ja, en we hopen dat we nog meer gezelligheid kunnen vieren vandaag. Ja, dat weet ze maar nooit, want Neer is behuurlijk vertegenwoordigd in de halve finale, dus dat weet ze maar net. Precies, ja. 3 keer zou mooi zijn. Ja, doch de rest de groeten door, hè? Dat doen ik. En tot vrijdag. Tot vrijdag. Hoi. Nou, dat wordt het grote koor, die maken 4 verwelkomen. En die kregen van ons nummer 6 toebedeeld. Even administratie bijwerken, dat is straks nog van pas. Ja, nou, leuk. Dus voor aan het zusteren en voor aan het Neer nu erbij. Even nog een ander plaatje gaan bellen. Ik verwacht een vergelijkbaar chaosfeestje door wie in Neer net. Maar we gaan het maar even metmaken. Dan zat hij lekker. Ja, dat zal het dicht naar de Robin. Hallo, Robin? Hallo. Dus spreek met Ruud en met Maurice. En volgens mij bellen we hier met de Graashoog. En breekt door echt genoeg in hoed. Start er maar in hier, want de prins en de oud-prinsen van de Graashoog gaan door de finale. Ja. Noem dat maar niks, Amsterdam, Maurice. Ja, niks. En dan voor de prins en oud-prinsen van de Graashoog. Het liedje is geschreven door Quirine van Halen en de componist is Job van Hoof. En eigenlijk geeft het liedje voor allerlei chique dingen en chique reizen, de trouwdag, allemaal zo'n speciaal momenten. En niks kan de vastelavond overtreffen. En ik denk inderdaad dat ze nu de finale zijn gekomen, hè, want dat vond je al chic bij de halffinale, bij de finale zijn gekomen. Dan denk ik dat dat wel een hoogtepunt wordt wat misschien nog wel overtreffend kunt worden dan voor hun dit jaar. Dus vol succes, zou ik zeggen. Ja, ze komt ervan geneten. Robin, en tussen een iets rustige achtergrond. Proficiat, jong. Ja, geweldig. Ja, en wat voor setting zit hij door? Nou, we zitten bij Leandro. Ja. En er zitten ook de 70, 80 man. Want het vertrouwen is ook wat dit jaar. Dat is wel goed. Ja, we zijn echt top blij. We zijn top blij. Ja, dat kan ik voorstellen. We hebben een vet feest sowieso. Er kreeg van mij, en vooral van Maurice, ook nog een finale positie. We gaan het nu laten voor u. Dan weet de Graas ook meteen waar ze aan toe zijn voor dit rondje. Dus even kijken wat Maurice eruit tovert. Nou, maak de borst van uit, want je zit als eerste aan de beurt. Ja. Dat hebben we al een keer eerder gehad. Ja, dus dat is ervaring tot en met. Het bal open de komende vrijdag. Robin, toch de groeten door. Proficiat, hè, jong. Ik ga er een piece van maken. Dat weet ik wel zeker. Dankjewel. Hoi. Zo dan. Nou, de half voor de Graas ook erbij. En die gewoon het openen komende vrijdag door op Megeland in Landgraaf. Nummer 1 is voor hun verhand er 3 gehad. We gaan zo meteen rustig weer met de bekendmaking van de LVK-finalisten. Beetje spannend. Ach ja, het hoort erbij. Dit is de nummer 2 van vorig jaar. Het is al laat, gordijnen dicht. En ik gooi stiekem al wat crème op mijn gezicht. De oer op in, volume standje 11. Hey, kijk mij nou, het gaat ineens vanzelf. De lampen uit, de deur op slot. Geen genul, niet meer zet mij nog wat mot. Ik maak een headspin, vol op mijn plaat.
laminaat. En als het klaar is, Dan moet de mee zien. en als het klaar is, Dan werkt een machine. en als het klaar is, Dan moet de mee zien. en als het klaar is, ja klaar is. Ben ik een dansmachine. Knal die dansvloer op, kwek de longen nu niet lief. We vulden was, hey, hou alstublieft. Ik kom met keihard gaan, trap de pin vol in. Vanavond ga je los, ik ben een dansmachine. Eindelijk talentenjacht. 50 jaar en nog een beetje opgewaagd. De schoen gepoetst, wat gel erin. Dan laat ik gras, mine John Travolta zien. De jury streng, met die in de klos. Vette pech, 4 kus voor dak begos. Ik danste duf, het volk weer gans maf. Al won ik niet, het dak dat ging eraf. En als het klaar is, Dan moet de mee zien, en als het klaar is, dan werk een machine. en als het klaar is, Dan moet de mee zien, en als het klaar is, ja klaar is. ben ik een dansmachine. Knal die dansvloer op, kwek de longen nu niet lief. We vulden was, hey, hou alstublieft. Ik kom met keihard gaan, trap de pin vol in. Vanavond ga je los, ik ben een dansmachine. Maar is het vastelavond? Wacht ik niet tot de avond? Maar is het vastelavond? Dan open ik die nog in als een dansmachine. Dansmachine van Lieshout en als het liedje van vorig jaar zit er nog in spanning, want nog altijd in de race. Even een aantal huishoudelijke mededelingen. Er werd geappt, dat vind ik weer hartstikke leuk, met succeswensingen voor ons en voor alle lui die nog in de race zijn. 0682152500 is het nummer om uit te komen in de studio. Allerlei artiesten en liedjesmakers die het maar lang vingen doeren, want die gaat natuurlijk kapot van spanning. En meteen ook een vraag gericht aan Eug, of aan Dich, Maurice Stichting. Want daar was een prachtige, coole LVK-sweater aan. Ja. Er zijn jullie op zoek bij u op de site naar de webshop, waar ze die kunnen kopen. Ja, daar hebben we helaas voor hun dan maar een 7-fout laten drukken. Een beetje als een extraatje vanwege het gouden jubileum. Ja. En inmiddels zit er zo lekker, zal ik maar zeggen, dat we het lekker aan hebben. Maar we hebben hem niet in een hoge oplage, dus ik denk niet dat het te koop gaat. Als ze hem op de bank ligt, Netflixen, die is daar zo lekker. Nee, dat wil ik nooit seizoen doen. Maar als het risico loopt dat ik ga knooien, dan moet de morgenavond nog gaan op de artiesten. Ja, precies. Goed jongens, voor hand 3 finalisten bekendgemaakt. Nog 17 mag te gaan, dus het is zo gepiept eigenlijk. Liek wel in de dokter, hè? Die een spuitje moet zetten. Ja, ze vullen toch wel een beetje. Lotte 4 gewoon ergens in de provincie in de telefoon gaan proberen te laten overgaan. En mag ik de debutanten nemen? Ja, zeker wel. Ja, zeker. Ja. Gewoon een debutant bekendmaken. Zijn er best wel geld van trouwens. Maar dit zeker. Eens even kijken. Dat is ook meteen een soort van kennismaking dan. Met Petra. Hey Petra, hallo. Hallo. U spreekt met Ruud en met Maurice. Ja. Dus live op de radio en ook televisie. Dus spreekt met Petra alias De Hoon. Ja, leuk. Geef ze me nu vertellen dat voor dich net had je moeten bellen? Jawel, u had me zeker kunnen bellen. Maar ik zal nog even de situatie schetsen. Ja. We zijn allemaal op de Bondje Middag in Pij, bij de essentiële uur. Ja. En daar zitten we nu midden in de zaal. Ja. Dus ik sta nu even boeten. Ja. Maar we zijn allemaal vol spanning natuurlijk. Ja, nou, dat kan ik me ganz goed voorstellen. Houdt ze dit telefoontje überhaupt verwacht in alle eerlijkheid?
Nou, heel erg gehoopt. Ja. We hebben er ook alles aan gedaan. Ja. En meer dan dat kosten we te doen. Ja. Maar we zitten wel enorm vol spanning, joh. Dat kan ik me voorstellen. Nou ja, we bellen dus met Pij, want er zit allemaal bij de essentiële uil. En de historie is omgespit. Maar voor de eerste keer gaat Pij met Ugg, met de Hanebatsen naar de finale. Staat er maar in en een dikke proficiat. Ja, zeker. Op het puntje van de tong, het puntje van de tong, dat ik het liedje dat ik gisteren zong. Je mag niet naar Rome vertellen, het liedje dat ik heim op te bestellen. Op het puntje van de tong, het puntje van de tong, dat ik het liedje dat ik gisteren zong. Ik wil die melodie, maar wij alleen niet, wie ik dat liedje gisteren. Nou, daar wordt een zitting door, maar nu gaat het gans los. Hè. Dat ken je nog eens, Maurice. Dat moet wel, moet wel. Hè. Voor de eerste keer met de gemeenschap Pij vertegenwoordigd in de finale. Dat is natuurlijk aan zich al uniek. Het puntje van de tong, dat is de titel van de plaat. En de Hanebatsen, die zingen het. Roel van de Ven en René Idema, dat zijn de schrijvers. En Verkolen ook, maar Verkolen tekent ook voor de compositie. Dan, het liedje, het gaat over de situatie voor allemaal wel een beetje kunnen herkennen. Zo van, de wit zit waal, de wil het zeggen, de komt op een kans op. Maar wat waar het ook alweer? Het ligt op het puntje van die tong. En dat liedje wat ze gisteren nog gezongen hebben, dat zullen ze waarschijnlijk nu natuurlijk de komende week nog heel erg dik gaan zingen. Maar non de pie, het ligt op het puntje van de tong. Ja. Maar gelukkig, ze hebben tijd nog om te oefenen, dat het puntje van de tong, waar is de klank uit de mond, Ans van der Vriedig. Hallo Pij, zit er nog? Hallo Pij. Oh, proficiat, hè? Ja, dat is natuurlijk een volksfeest uitgebroken. Ik denk, Maurice, dat we maar meteen gaan laten. En laten we nog even dansen en dan vertellen we ze dadelijk het nummer. Waarin ze in de finale komen. De Hanebatsen dus, op het puntje van de tong. Griet, Vriedig en Landgraaf. Nummer 17. Nummer 17, geet nog bij. Dan zullen er dus de 17e die op de bühne komen. Hartstikke ziek. Geef het maar durg door en geniet ervan, hè? Ja, dat ga ik zeker doen. Dankjewel. Dankjewel, Petra. Groetjes aan de rest, hè. Hoi, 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 hoi. Ja, dat is toch leuk als debutanten blijkens maken. Want heerlijk. Ik voel me net een beetje Sinterklaas zo. Ja. En doe een beetje Leontine, hè, met de bordjes omdrieën. Ja, dat denk ik wel een beetje op. Ja, goed. Ja. Maar alle nieuwsrol met de vaste lovend. Zo is het nou eenmaal. Zullen we de volgende gaan bellen? Jazeker. Wil ze gaat vertellen over de regio? Waar van hoe heen komt? Kent ze dan verklappen? Of is ze van nou... Ja, laat ik het zo stellen. Ik zal een kleine hint geven. In de regio hoor ik ook gewoon. Laat ik het zo uitdrukken. Laat het zo uitdrukken. Laat het zo uitdrukken. Ik duw op de knoop en ik denk dat de telefoon zo overgeet. Voor de 5e bekendmaking van deze middag. Ja. Hallo? Ja, hallo. Dit is de Ravage telefoon. Ravage, is dit de Ravage hotline? Ja, de hotline. Nou, dat komt goed uit. Bellen we hier ook met Els op het moment, of net? Zo zit een Els, ja. Ja, gewoon lekker heen. Lekker study in een café met een man of 100 verder. Maar ze zijn even heel stil omdat mijn telefoon is. Ja, die soorten allemaal naar die telefoon te kijken. Ja. En dat is niet voor niks, want Wildvlees gaat naar de finale. Laat hem maar huren. Ja. De vastelovend maakste met Ravage, Ravage, de chaos met die staak, de fiesta met de Franse slaag. Ravage, Ravage, op stap en vloer aan moeder, van wereld voor de toeren toe. Zwijgen handjes in de lucht, alle, de vastelovend maakste met Ravage, Ravage. Daar zijn ze toch maar weer, Else, in de finale van de LVK. Ook dit jaar weer. Jazeker. Ja. En er waren natuurlijk al veel kandidaten in de halve finales. Dus wat dat betreft is dit bingo. Ravage, zo heet het leesje van Wildvlees is het. Niels Lemmens is de schrijver-componist daarvan. En de componist deed al samen met Jos Giese. En het leedje over eigenlijk allerlei zaken langkomen die niet zo zijn wie men dat vooraf gemeend had. En dingen veroorzaken dus eigenlijk gewoon die ravage. En dan moest je denken aan de boom, de verkleedkist vult, de barwiet weg, de bestellingkwiedonger weg, de watervaste schmink dat zich op het gezicht schminks allemaal. Ja, alles verloopt met de Franse slag. En ja, eigenlijk, welke kant gaat het op? Maar ja, de kant nu is de finale. Ja, toch voelde de Ravage net wat mee. Want het café wordt erg gedisciplineerd. Ik denk dat er toch even bij de Ravage hotline kijken wel een klein feestje is uitgebroken. Zit er nog door?
Ja, ik ben heel af van de boete gelopen, Ruud, want anders kozen ze zich echt niet verstaan. Nee, maar dat snap ik. Heel erg blij en gewaard dat we bij de fietsexpeditie mogen zien. Ja. En we gaan er één groot feest van maken met z'n allen. Ja, dan moeten we nog even kijken op welke positie in de finale dat feest ook gaat plaatsvinden. Maurice had het bulkenvrucht goed gehaald. Ik kreeg het bijna open, denk ik. Maurice, zeg maar, jong. Nummer 12. Nummer 12 is het nummer voor wildvlees. Nou, dat is super fijn. Nou, beetje in het midden, altijd lekker, toch? Ja, super dat gebeld. Ja. We gaan lekker feestje boeien in Helsen. Ja, het gaat gewoon lekker weer. Er zitten er nog meer potentiële finalisten door. Ja, zeker. Ja, dat dacht ik al. Nena, Sie en Claire, Ivo de Koos niet. Dat is ergens een Brabant. Dus daar hoop ik nog een telefoontje. De uitzending doet tot verhoor, zal ik daar over. Ja? Goed. Hey, proficiat, toch de groeten door. Dankjewel. Hoi. Wildvlees dus erbij op de 12e plaats. Althans niet in de eindrangschikking, maar in de startopstelling. Laten we daar vooral geen voorschot op nummer nog. Dat wie zich vredig alle nu wel uit. Eens even kijken, dat worden er 5. Zullen we nog in doen? Even. Gewoon voor de gezelligheid. Ja, toch? Mensen er gaat u vertellen? Of Sanford Blanco? Nee, ik denk dat we Blanco erin moeten. Ja, Blanco natuurlijk is als we dadelijk laten horen, ja. Ja, oké. Dan nog een telefoon over dan. Hopen voor. Ja. Want dit is weer weg van mijn streek. Met Tamara? Hey, Tamara. Met Ruud en met Maurice. Hallo. Hoi. Mannen. Zit ze in de auto? Ja, we zitten in de bus met z'n allen. Met een busje vol hebben we metgenomen vandaag. Oh, onderweg naar allerlei optredens en zo. Ja. Wat is het volgende adres? Zittert. Aha. Ja. Een mannenzetting, dus ik ben heel blij. Dat is heel leuk. Daar kan ze door fris neus gaan brengen, want proef maar, leven Tamara, leven Stef, gaat naar de finale! Dus wij doen het op karakter. De ruggen rotten langzaam maar wat zachter. Vanmorgen doen we alles op karakter. We gaan de muur in gebed niet meer zien. Wij doen het op karakter. Haat niet, dat schuiven we naar achter. Vanmorgen doen we alles op karakter. Merken geen spiet van de piek. Garanties hassen net in het leven, maar redelijk abonnement op de finale de laatste jaren. Ja, zeker. Hè? Dus de winnaar van 2024 en vorig jaar 3e, gewoon in de finale 25. Dus wat dat betreft weten ze wel wie het is om door te staan. Op karakter, proef maar dus Roel Gommans, Jules Schrijvers, Tamara en Stef Konings. Dat zijn de schrijvers van het liedje. En Roel Gommans, Jules Rijvers en Stef Konings, dat zijn ook de componisten van dit liedje. En in dat liedje gaat het eigenlijk over dat het verstand zet. Dat het bijvoorbeeld tijd is om naar huis te gaan. Een vasteland te vieren aan de kroeg beter is. Dat is dan gaat wat tegeneen opgeet als een soort duvelke en engelke op de showers. En dan is de wil om te blijven altijd groter. En met een aantal spitsvondige uitdrukkingen in de tekst laten ze dat tot zijn recht komen. En wat ik wel een schone vind is, waar een wil is een weg, maar de wil is weg. En dat betekent dus gewoon lekker doorgaan met feestvieren op karakter. Een beetje metgeven. Tamara, proficiat, hè? Ja, dankjewel mannen. Wordt het toch nog spannend? Ja, tuurlijk. Ja? Altijd, ja, absoluut. Ja. Super gaaf. Via Europa allemaal van die stoere dingen over abonnement en zo, maar het moet toch maar elke keer weer gebeuren, hè? Ja, precies. Ja. Precies. Ja. Hey, we hadden nog een finale nummer voor in de aanbieding. De Maurice had net met de buul gerammeld. Beetje met kine zo. En dan kunnen we nummer doen. Het nummer 9. Nummer 9 is voor Proefmaar. Top. Leuk. Tamara, dadelijk de groeten in Zittert, dikke proficiat en tot vredig in Landgraaf, hè? Joe, dankjewel. Dankjewel. Hoi. Ha, nou, we gaan even gaan loghappen. Met het LVK winnende leesje van het jaar 2000. Wil en G. En Josephine. Ja. Josephine zag tegen mij. Jong, ik ben altijd bij dit. Maar nee, ik zie nu niet. Josephine, dit wel meer. Dit is niet de eerste keer. Het is weer hetzelfde lied. Dit komt dan hey op neer. De vraag is altijd weer. Tussen wel, tussen niet, maar met het aan de weet. Oh, Josephine, want de had niet gezakt in de ganse halve vak. Oh, Josephine.
gewacht, geen de minste door en dag. Het was geliegen goh. Dit kunt dan hij of nee. De vrouw is altijd weer. Kunsten wel, kunsten niet, waar ik net aan de weet. Oh, Josephine, want er had niet gezakt in de gasmalle bak. Oh, Josephine, zonder dit, dat druk ik niet. Dat wil ik niet, dat lukt ik niet. Zonder dit wil ik niet zien. Oh, Josephine, kunsten wel, kunsten niet, kwam ik net maar aan de weet. Oh, Josephine, want er was niet gezakt in de gasmalle bak. Oh, Josephine, zonder dit, dat druk ik niet. Dat wil ik niet, dat lukt ik niet. Zonder dit wil ik niet zien. Oh, Josephine, oh, Josephine. Wielvestjes GD wonnen met dit liedje Josephine het LVK 2000 finale in de Roda Hal. Ik heb even opgeschreven. Dat worden nog andere zalen dan nu, hè? Ja. Klenger, gaat bescheidener. Ja. Maar net minder gezellig. We beginnen met de podcast, Maurice. Want de LVK in het kader van de jubileumeditie, de 50ste, de podcastserie gemaakt. Ja, dat klopt. Ja, dat gaat groot. Hè. Dat is toch wel gaat wat ze merken richting de vastelovend. Dat jullie daar interesse in hebben. Via de website van de stichting LVK kunt ze bij de podcast. Of eventueel kent ze ook direct gewoon via YouTube en via Spotify. En eigenlijk zijn het 5 afleveringen waar we gaat vertellen over het ontstaan van het LVK. Over de plaatselijke organisaties, wie ziet dat verhangertijd, de rol van de artiesten, zeg maar, van kleine zeilkens, mega grote dingen, wie ze net ook al aangeeft. Het zijn 5 afleveringen waar dat soort zaken naar voren komen. En ik zou zeggen, pak die de tijd en luister eens. En dat hoeft niet voor de vasteland, het kent ook daarna. Ja. Maar altijd leuk om terug te kijken die 50 jaar wat we natuurlijk dit jaar vieren. 50ste editie, de gouden editie in Landgraaf. En om die rij verhoogden jullie allemaal een beetje een golden touch te doen. Dus gaat in de kleiage of de dingen die ze metnemen te laten terugkomen. Om een klein beetje aandacht te hebben voor het gouden jubileum. Geen vastelandsmuseum, maar natuurlijk een gouden jubileum besteedt wel. Dus niet carnavalesk aan zich, maar wel carnavalesk gemaakt. Zeg maar dan. Ja, ik kom een beetje in het goed. Dat is de opdracht die de kaartenhuis voor komende vrijdag door in Landgraaf. Goed, het is tijd om weer eens te gaan bellen. Ergens in de provincie. Om te kijken of we het jullie vroeger kunnen maken. Ja, in principe zal dat wel lukken. Maar het is ook leuk weer voor de betreffende persoon of personen even te spreken krijgen. Echt gewoon bellen. Waarschijnlijk ook weer onderweg voor optreden. Zo op een zitting of zo gaat de wits. Maar noem het. Hallo. Goeiedag, met Karen en Maarten. Is dit Karen en Maarten en samen bij elkaar opgeteld paspartout? Ja, dat klopt. Dat komt goed. Hoe is het gezellig samen? Is dit ook onderweg naar een buurt ergens of zo? Hè? Nee, heb je zien de buurt aanbreken? Echt hoor. We hebben net op een dag gehad een winterfair bij ons werk. Dus we zien op het ruim eigenlijk. Oké. Nou, het is belangrijk dat de buurt weer afgebroken. Ja, ook dat hè. En ook komende vrijdag, want hier gaat naar de finale met Paspartout. Kom maar op dan. Alles op 11, keer op keer. Speel liever de joker, als de lier. Alles op 11, iedere keer. Zodat ik volhoed vasteloven vier. Vandaag is de dag, vul mijn hartslag steeds wat drukker sloopt. Ook blijf ik gewoon en geef ik gas, wie ze let op. Alles op 11. Ja, dat is weer onze Maastricht-Venlose combinatie, Maurice. Ja, inderdaad. Alles op 11 van Paspartout, want zo heet ze Karen en Maarten in een vastelovens artiestennaam. Hoed Noord-Limburg, Venlo hebben zich voor ingeschreven. En de schrijvers van het liedje zijn Shiba van Milkrans en Thijs van Hoften. En Jerome Lenders, dat is de componist. En ik zou zeggen, ook bij dit liedje, gang eens kijken naar de clip, want het is hartstikke leuk. Een kleine film is het zo'n beetje waar ze ontvoerd werden richting een illegaal casino. Maar iedere keer zetten ze alles op 11 en dan gaat het hartstikke goed om te winnen. En eigenlijk is dat ook een
beetje wat Paspartout tegen iedereen zei. Alles op 11, de sfeer van alles gericht op de vastelovend. Lekker vieren, erbij zijn. En ja, erbij zijn ze natuurlijk vrijdagavond in Landgraaf op het Pinkpopterrein. Ja. Bij de 50e editie van de LVK. Karen Maarten, proficiat. Dankjewel! Oh, je klinkt opgelucht, moet ik vertellen. Ja, zeker. Oh, geweldig. Super tof. Had er een voorkeurspositie voor in die finale? Nou, wat denk je? Ja. Of 6 of zo. Of, Alles op 11, zullen we dat zagen? Zie maar, Eens kijken of het lot echt gunstig gezind is. Ja, het lot is gunstig gezind, want ze doen met. Maar het is minder dan de helft ervan. Ze zullen we nummer 5 terechtgekomen. Nummer 5. Tellen van dan door naar 11. Dat komt gans goed. Jongens, veel plezier dan nog met de afbreken en proficiat, hè? Tot vrijdag. Tot vrijdag. Hoi. Dank je. Hoi. Ja, Paspartout is dus erbij. 5e plaatsje in de finale. Ik moet het even gewoon opschrijven, Maurice, want anders... Ja. Mes. Administratie bijwerken. Ja, dat is wel even belangrijk. Goed, eens even kijken. Hoe houdt ze het woord debutanten in Dienemonk durven nemen? Daar gewoon voor. Ja, dat wordt nog even opzoeken. Is dit nou eigenlijk een debutant? Ja. Ja, vind ik ook. Een debutant, ja. Oké. Eens even kijken. Goeie hand. Want finalist nummer 8 bekendmaken. En dan voor op deze lijn. En dan over kijken weer verdrag krijgen. Ik kan er maar in en zie eigenlijk. Telefoon gaat over. Goedemiddag, Sam. Hallo? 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 Hi. Hi. Chef Bos, aan de telefoon. Sorry, wie heb ik aan de telefoon? Chef Bos. Ah, de Chef Oors aan de telefoon. Ja. Ah, hoe zit ze dan? Hallo? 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 Ja? Hoort je mij of niet? Ja, ik hoor dich wel. Oh, ja. Ja. Nou. Wat voor u? Gaat alles goed, hoor? Ja. Ja. Ja, kan je me voorstellen. Oh, man. Ja. Zullen we gaan optreden? Nee, we zitten in een voetbalkantine met allemaal. Oké. Oh. Ja, ik hou je als debutant aangekondigd, maar dat klopt niet, hè? Ja, klopt niet. Nee, zeker niet. We hebben al op 2 gehad. Maar, we kunnen erbij vertellen, je gaat wel naar de grote finale van de LVK. Proficiat! Laten we jullie Chippeloos! Prachtig! Ik loester naar mijn lief, want dat kind precies vertellen. Of ik de rie nog één keer bestellen. Aan dat kompas waar ik me 4 dagen vast. Ik loester naar mijn lief, maar steeds als ik wil weten. Chippeloos is erbij, hè, Maurice? Ja, inderdaad. Chippeloos doet heel zins en ik loester naar mijn lief. En het liedje is geschreven en gecomponeerd door David Peters. En ja, dat is ook de man die de inspiratie voor het liedje zelf heeft opgenomen. Want vorig jaar was er Prins in zijn dorp, heel. En ja, dat heeft er alle energie opgespaard voor dat schone, prachtige Prinsjaar. En als er op het moment kwam waar er even twijfelen van, zal ik nu schoon of wat dan ook, dan zei zijn lief, het is vastelovend, man, in godsnaam, blief. En ja, dat zet op een gegeven moment het lief, toch het angst, dan heeft hij gewoon eigenlijk voor zichzelf besloten, dan doe ik net alsof ik doof ben en dan blijf ik lekker door. Dus ja. Nou ja, de Chippeloos is erbij, jongens, proficiat. Ja, proficiat. Dank je. Hij is toch een volksfeest uitgebroken, ja, zeker. Ja, zeker. Ja, dat kan je voorstellen. Hey, wil er een fijne finale positie van ons? Of mag het eigenlijk niet meer goed, de best erbij en dit is goed? Dat maakt helemaal niet goed, okay, dat is al genoeg. Ja, nou, toch even voor de formaliteiten. Chippeloos. Ja. Het balk openmaken. Het briefje. En dan kun je goed. En ik hoop dat je niet bijgeluivig zit, want nummer 13 komt eruit. Nummer 13 van Chippeloos. Daar doen we het met. Dat is prachtig. Denk ik toch zeker. Jongens, gang ervan geneten door. Proficiat, hè? Dank je. Dank je. Gefeliciteerd. Goed en heel. Jo. Wees vredig. Hoi. Hoi. Ja, nu had ik een ganse inleiding over een debutant afgestoken. Die werden natuurlijk allemaal gek. Maar ja, het is dan wel misschien zaak dat we daar nu even recht aan gaan doen. En de betreffende debutant, want dat is het wel echt. Gewoon proberen eraan te krijgen. Check, dubbelcheck. Gewoon de telefoon over laten gaan. Ergens in de provincie. Ja. Met Ivana. Ja, dich hoor je eigenlijk aan het zoeken, Ivana. Goedemiddag. Oh mijn god, hallo. Ja, hallo. Wie is het met dich? Nou, op dit moment vind ik het een beetje spannend. Ja, kan je even voorstellen, had ze wel goed geslopen en zo, of dat ook niet? Nou, niet echt eigenlijk. Nee, dat hakt er dan toch in, hè? Nogal, ja. Ik kom net van de bühne af, dus... Oh, wat was ze? Sittard. In Sittard? Op de herenzitting toevallig? Ja, toevallig wel, ja. Ah, wel leuk.
Het was heel leuk, ja. Ja, ik vroeg het even, want Maurice is er net. Ja, hoe is die herenzitting in Sittard? Ja, dat is een goede vraag. Ik vind het adresnummer is een beetje gek misschien. Oké. Nee, oké. Dan straks. Maar het wordt geslaagd. Ja. Sorry? Het wordt geslaagd. Ja, heel erg. Misschien werd het nog wel gaat geslaagd door Ivana. Want veel magen dich feliciteren. Doe steeds komende vrijdag. En de grote finale van het LVK, de 50ste. Ja, zeker. Want hier in Limburg begint het pas wanneer het lied gedaan. Kom naar de vastelovens afterparty, anders wacht voor straks een jaar. Zet die door tijden toe, deze pak gelukkig is nog. Door al die pogingen is het erbij. Ja, bij Ivana, het is erbij. En inderdaad, wie Ruud het juist al aankondigde. Er was even geen twijfel, want voor sommigen jullie is Ivana zo'n bekende verschijning dat ze dachten van dat hij toch zeker al in de finale gestangen. Maar we waren een aantal keer in de halve finale, maar nu voor de eerste keer in de finale. En daarmee natuurlijk voor Ivana een hartstikke dik proficiat. Vastelovens afterparty, daar gaat het zich om. En ik zou zeggen, de kans al met de finale bekendmaking afterparty gaan beginnen. Want ja, wie dit liedje zei, als het feest terecht is en afgelopen, dan geeft ze gewoon lekker door. Ik zou zeggen, de zitting is daar wel eens wel afgelopen, maar het feest kent voor zichzelf hartstikke beginnen, Ivana. Verzinnig jij terug vrijdag. En ja, nog wel leuk om op te merken natuurlijk is, bij de schrijver en de componisten zijn van dit liedje. Dat is ene persoon, dat is Dwayne Horbach. En ja, Dwayne zijn naam nummer voor oog al biedt grote koor. Dus dat is al voor de tweede keer in het rieke. En wat helemaal leuk is voor Ivana, het is de eerste solo-artiest die we mogen verwelkomen. En of er meer zijn, ja, dat zal moeten blijken als het de 20 bekend zijn. Daar komen we voor straks op. Hoi Ivana, de beste weer, hè? Ja, sorry. De telefoon ontploft. In alle enthousiasme. Ja, we gaan zich even een finale nummer toebedelen. Althans 4. Dat gaat gans open, eerlijk, via loting. En die nummer, Maurice, weet. Dat wordt nummer 18. Nummer 18 is voor dich. Heel leuk. Ja, dat vind ik ook leuk. Heel leuk, dankjewel. Nou, gang dich lekker vuur bereiden. Gang ervan geneten. Voorzien ons vrijdag in Landgraaf, Ivana. Tot vrijdag! Doei! Nou, dat is toch wel hartstikke leuk. Maurice, misschien is het een goede zaak als we hier eens even gewoon doornemen. Want het eerste radiostuntje zit erop. We hebben hier nog de grote finale hand geschikt alvast. Voor hand er 9 gehad. Ja. Er komen er dus nog 11 aan, zo meteen Noordneus. Maar voor begoesten ongeveer 3 kwartier geleden met Spik en Span, Nel in haar tijgervel. En die kreeg het nummer 16. Ja, en de tweede en 3 waren het grote koor. Als ik ergens getapt moet worden, uit neerzien ze. En ze komen op nummer 6. Och, de Graashoog is erbij, de Prins en de Oud-Prinsen. Niks. En die kregen het startnummer 1. Ja, en voor de eerste keer erbij uit P, de Hanenbatsen, het puntje van de tong. En ze starten op nummer 17. Wildvlees uit Elsen met Ravage op 12. En dan op karakter van Preufmar. En ze komen uit IJsselstein, starten op nummer 9. En voor Houwe ook Spaspartout. Alles op 11 uitkomend voor Venlo kregen nummer 5 in de finale. Dan zijn ze dus als 5e te zien. En Tjus aan de lijn had van natuurlijk Ivana met de Vastelovens Afterparty. En dat kreeg nummer 18. En dan Schuppe Oors, die houden we ook nog. Ja, met nummer 13 het liedje Ik loester naar mijn lief uitkomend voor heel. En zo hand voor het eerste deel van deze bekendmaking erop zitten. Zo meteen Noordneus. Dus nog 11 finalisten. Er zitten debutanten bij, er zitten oud-gedienden bij. Jong, oud, man, vrouw, het maakt allemaal niet uit. Ik denk dat Gans Limburg vrijdag, dat kunnen we vast concluderen voor tegenwoordig. De groot feest gaat werden in Landgraaf. A touch of gold is dus gewünscht. Mensen kaartenhas. Kijk even in de kist of ze het goots gaan vingen. Dan weet dat hartstikke prachtig, schitterend en gezellig door. Nu nog een pilsje onder de tong. Misschien een geruststellend pilsje of een tasje koffie. Verzint zo meteen terug naar het neus met deel 2 van de bekendmaking. Tot zo. Dit programma is mede mogelijk gemaakt door Hand- en Poolcentrum Midden-Limburg, Wieler, Brandbier, Teetru, Schminkspecialist, Daniels Traprenovatie, Bohaco, New Energy Systems, D&D Verhuur, Caramelle Freddy, Mobiliteitswereld en Scala. In Blaaskracht vanavond. Noor Kessels won vorig jaar het KVL.
Wat op het KVL gebeurt, dat zijn de toekomstige winnaars van het LVK. Van de Bertha. Een Bertha? Ik ga deze vorig jaar. Oh. Kijk, zondag 1 februari naar het KVL bij L1. Geweldig, is er zwaar? Ja, heel zwaar. Jij denkt aan jouw kappersafspraak van volgende week vrijdag om 9:30. Stimmt dat? Nee, kan ik je wel aanbevelen. Zet 6 buitenredners in een vol theater. Met de klok mee! Stellen dat ze 30 jaar geleden die vrouw een dikpik uit willen sturen. Ja, ze het willen doen dan, hè? Ja, dan moet ze jetzt het kruid vast. Lachbuien en tranen over de wang. We hebben een mobieltje gepakt en de politie gebeld. Ik zeg die agent hier met oma Parkstraat, kan je er snel komen kijken? Hier op de regenweg, daar ligt een doodwildvarken met een op de rijbaan. Dan zegt die agent, oma Parkstraat, dan moet je de dierenambulance bellen. Ik zeg, ja jong, dat weet ik ook wel, maar ik lig altijd eerst netjes de familie. Kijk naar de Limburgse Buitencup bij L1. Elf jaar geleden. De geules worden nog van hout, seks wordt nog vies, maar 11 jaar geleden sloeg Limburg een andere weg in. Toen was in Limburg de allereerste Einzelgängeroptocht. En voor ons 11-jarig jubileum gaan we terug naar heen. Schrijf dich dus nu in en loop met in de Einzelgängeroptocht. Met hoofdvasten in Limburg dus. Dat geeft de doorslag voor Leef Limburg Leef. Dat is eigenlijk goed. Heb ik nog met dat bent gewonnen. Wat zit er? Al 49 jaar gongen de handjes omhoog bij de winnaars van het LVK. Proefbaar! Rood, geel en groen. Weer werd de 50ste winnaar. De winnaar van de gouden editie. Dus is het vrijdag 30 januari live vanuit Landgraaf. De finale van het Limburgs Vastelovensleetjesconcours 2026. De gouden sambafoon. Hij is terug. Maak kans op 1111 euro vastelovenstegoed. Vind sticht de gouden sambafoon? Check l1.nl/sambafoon. Ik heb geen rijen te stoppen, geen rijen te gaan. Witse Goeiemorgen, Limburg! Schiet te kloppen en hart te sneller slaan. Witse Waalworm. Prinses, gaat die Van het LVK tot de boetezitting, van tradities tot boetes en van optochten tot de vastelovensfinale. Volg en vier de vastelovend ook dit jaar bij L11.
Verhuur, Karamelle Freddy, Mobiliteitswereld, Scala, Hand- en Poolcentrum Midden-Limburg, Wheeler, Brandbier, Tetru, Schminkspecialist, Daniels Traprenovatie, Bohaco en New Energy Systems. Dit is de bekendmaking van de 20 LVK-finalisten. Met Ruud Kleine en Maurice Gorissen. La Bamba. Leef, Limburg, leef. En Limburg razelde gans klebietje. Het Limburgs Vastelovensleetjesconcours 2026, de 50ste editie. Ja. Met de bekendmaking van de LVK-finalisten 9 minuten op 3 op deze zondag 24 januari. Nog 11 plaatsjes, Maurice Gorissen van de Stichting LVK te vergeven. Ja, het begint nu echt te kniepen overal, hè? Ja, nu zullen steeds meer lui natuurlijk. De kans wordt kleiner. Ja.
Ja. En de tussentijd werd er flink geappt. 0682152400. Luc Volders van de Klomp, Oswald bekend, had het goed gevangen voor de finale. Had namelijk een gouden pet, al 130 jaar. Dus die gaat met. Die is helemaal in de tijd vooruit geweest. Hè? Ja, daar werd gevraagd naar mijn orde om aan hangen. Nou, dat is van prinses Kiki, van Dames Garde de Geten. Dankjewel daarvoor, is prachtig. Verder, ja, de trui was toe aan. Is toch veel vraag. Ik kon de lui vertellen, het gaat met het onderwerp naar de volgende bestuursvergadering. Ja, dus daar komen ze misschien nog op terug. Ja. Eens even kijken. Proefma werd gefeliciteerd met de finale plaats door Mandy Paulussen. De winnaar voor haar van het jaar. Nou, dat moeten we nog even afwachten. Eens even kijken weer de trui van het LVK. Nou, we kregen succeswensingen voor, van de hoogheid van de Zoutmalen. En dat is een vriend Stramprooi. Nou, dat is nog niet gevallen, dus wij weten wat net kan nog komen. En Lu, ja, dat is natuurlijk ook zo, die op weg zijn naar het concert van Frans en van Lex in de Ziggo Dome in Amsterdam. En die in de bus zitten en door zit dan gezellig de bekendmaking van de Kijk, dat willen we. Het bliet gewoon in de Limburgse dagen. Ja, zeker. Nou, hartstikke goed. Even gewoon gauw door, want het is 11:03 en dan half uur afgesproken om weg te gaan bellen met een plaats in de provincie. Dan moet ik even goed gegraven. Nee, dat is even net geweest dus middag, hè? Nee. Nee, volgens mij niet. Nee. Dan gaan we gauw bellen. Even kijken wat voor allemaal draak krijgt. Eens even kijken. Misschien draaien ze op, hè, dat ken. Ja, ze maken het heel spannend. Ja. Misschien vinden die het leuk om het voor ons spannend te maken. Dat ken, hè? Ja. Oh, hallo? Dit is de voicemail van Louis Bonnet. Laat naam en telefoonnummer achter en ik ben dus zo spoedig mogelijk terug. Alvast bedankt. Ruud Kleinen, L1 043 850 6000. Start er maar in, uur. Van Les Paskapel voor woorden tot showband. Dit is Miserabel, Maurice. Ja, inderdaad. Uit Heerlen. En de schrijver van dit nummer is Rob van Lieshout. Even natuurlijk ook kennen van Lieshout, een arts. Die zijn ook nog altijd in de ronde. En de compositie is van Miserabel in totaliteit samen met Jules Rijvers. En de naam hoort er ook al bij Preufmar. En het liedje dat heeft geen zin om het af te leren. En dan moest je denken aan zaken wie bijvoorbeeld een nagel van een vinger bieten. Of een kater. Of maar 10 keer de laatste drinken. Allemaal dat soort dingen. Het in ieder geval Miserabel geïnspireerd. En ja, als het dan had over de discussie over debutanten. Hebben we hier even een discussie over gehad. Markeren van waar of nee als debutant. Want Miserabel in deze sfeer, of in deze samenstelling moet ik zeggen, nog niet in de finale gestangen. Nee. Waar in een combinatie destijds met Bart Storke en Emil Zarkovic. Dus vernoemen het maar gewoon een derde debutant. Een soort zangersgroep die, of ja, eigenlijk een muziekgroep zou ze ook kunnen zeggen. Die solo gaan ten opzichte van de rest. En dan zijn ze een klein beetje debutant. Ja. Hebben we nou eindelijk Louis aan de lijn? Louis, goedemiddag. Ja, gelukkig. De telefoon beantwoorden van de band Miserabel. Ja, potverdorie, wat beste man. Met Ruud Kleine, druk dan een 1, maar ik krijg nog 50 euro per ding. Ja, ik kies er 50 euro. Om het af te leren, druk dan op 2. Zit je door naar de finale, druk dan een 3. Ja. U mag nu intoetsen. Echt geweldig, jullie feliciteren, Louis, want er zit er inderdaad bij volgende week. Proficiat. We zitten door naar de finale! Wat ging er nou mis net? Ja, we zitten met de dameszitting in de club. Oh. Het is een beetje dameszitting in zondag, maar ze zijn in de finale en aan het treuten. En u kiest van ons nu een finale nummer. Maurice gaat het voor u geloten. En dan weten we wanneer hier op de bühne gaat verschijnen in Landgraaf. Louis, voor u is nummer... Oh, kijk eens daar. Ja? Nummer 11. Nummer 11 is voor Miserabel. Nummer 11, dat is in de finale. Het is maar de foto. Oh. Wordt het tijdens de optreden, Louis? Waar staan treuten, jong, aan het spelen en het zingen? Ja, we hebben net het nummer gespeeld hier op Club. Ik weet me geen hoe. Oh, en sloeg het een beetje aan nog? Let op. 1, 2, 3, 4. Ja, la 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 la. Nummer 11 voor Miserabel. Geen zin om het af te leren. Proficiat, jongens.
Ja, die horen ons niet meer. De groeten door inklimmen. Adu is wel nog. Tot vrijdag, Louis. Veel plezier door. Tot vrijdag, bedankt. Hè. Proficiat. Hoi. Nou ja, miserabel is er dus bij. En dat werd gezellig sowieso. Dat werd ze zeker als die mannen komen. Feest en klemmen gaat weer. Weer gewoon een volgend telefoontje plegen. Nou, en een volgende finaliste moet ik even nummer 11 alweer, hè? Ja. Zeker, maar het gaat... Zo zeker gaat verder op in Limburg. Ja, precies. Gewoon bellen. Misschien leuk als we die bal meteen eraan krijgen. Dat is maar nooit. Zijn er al meervoud? Oh. Ja, goedemiddag. Oh. Toets 3. Ja, goeiedag. Met Sigo wil u uw abonnement opwaarderen? Met Sigo? Nou, nee, we hebben KPN. Oh, dat is weer KPN. Als geen interesse. Bellen we met Man Pack toevallig? Wil u uw abonnement opwaarderen? Kan ik dan ESPN gratis krijgen, Ruud? ESPN voor niks erbij en een finale plaatsje af en terug. Laat hem maar komen. Jazeker. Ik heb een stad ontdekt, die is echt net te gek, die wereld is de ver wordt gezeten. Ik heb een stad ontdekt, die is echt net te gek, we doen nog wel een poes de wereld geleven. Columbus is dit seizoen afgedreven, Maurice. Ja, inderdaad. En daar gaat het liedje over. Ik heb een stam ontdekt van Man en Pack uit Strabrooi. En Curien van Halen is de schrijver en Job van Hoofd de componist. En we hebben inderdaad Columbus als inspiratiebron bij dit liedje gepakt. Want ze beweren als de wind net gaat angst had gestangen, dan was Columbus waarschijnlijk de Maas opgegangen en in Limburg uitgekomen. En dan volgens de mannen van Man en Pack waren dan deelgenoot geworden van de pracht en praal en de sfeer van vastelovend. En zijn even loesteren wie de Roy is. Hallo, zijn we er nog? Jazeker. Oh, dat is even een rustigere omgeving gegaan. Professioneel, man. Ja, die garderobe. Oké. Wat is het voor gelegenheid? Is er een zitting aan de gang of wat is los? Nee, we hebben speciaal vandaag lekker weer bij Piet aan de Rien, zaal 11 gereserveerd. Lekker met het hapjes, lekker met een brandbiertje. Dus dat is een geweldige middag. En dat weet ik maar zo dan ook. Ja, dat weet nog alleen maar zo, want dat gaat een waanzinnig feest werden nou. En tot lang. Ja, dat is ook erg wel. Goed zo, mannen. Even aan voor nog een finale nummer in petto. Maurice gaat dat nu loten. En dan weet ze ook ongeveer wie laatst op de bühne is. Vrijdag in Landgraaf. Ja, super. Ja, wie laat? Ik zou zeggen, kom maar niet te laat. Want je zou op nummer 2. Nummer 2. Oh, dat komt goed. Dat komt ganz goed. Er wordt toch van plan om op die te komen, denk ik, ja. Dan hoeven we dan ook geen rekening te houden met de drankjes, hè? Nee, precies. Dan is het leed geleden en dan kan ze zich gewoon amuseren. Heerlijk, toch? Jazeker, heerlijk. Deze aan zaal 11 de groeten van ons. Kom we doen. En een dikke proficiat. Dankjewel. En tot vrijdag. Hoi. Nou, Man Pack is erbij, wat leuk. Het schot zo uit in Landgraaf. Misschien wel goudkleurig, dat werd het maar nooit voor de 50ste editie. Gewoon het beleven was ze met Oetrooi komen door naar de finale. Laten we er nog in doen in dit blukske. Spanning toch om te sneeën is. Ja, wat kan ik dan nu verzagen van de volgende finalist? Er is het stress geweest over de locatie waar dit allemaal moest gebeuren. Maar ja, een telefoon is een telefoon. En als hij dan met gaat naar de goede locatie, dan komt dat goed. Dus eens even kijken wat nu geen uitbreken. En geet u voor, dat is goed. Ja! Ik hou dit wel verwacht. Soms zit het mee. Nou, het zit zeker mee. Laten we horen. Dit zijn de Oosterse oud-prinsen. Ja. En soms zit je tegen. Ja, la, la. Soms zit het mee. En soms zit je tegen. Ja, la. En met de vaste lovers leven weer op goed geluk. Het glas is half vol. En maken ons weer lang niet druk.
glazen is half vol, Maurice. Ja, en dan zit het mee, als het nog half vol is. En soms zit het mee. En dat hebben de Doorspoelse oud-prinsen ook bedacht. Bas Poels, die schreef het nummer. En de componist is Tim Hamers. Die, by the way, ook nog zelf in de race is met een eigen nummer. Dus wij weten, gaan we daar straks ook nog met bellen. En dit liedje dat gaat eigenlijk over allerlei zaken die met vastelovend tegen kunnen zitten. En zo hebben ze als voorbeeld in een liedje bijvoorbeeld opgenomen dat de dokter een shotje geeft en vervolgens over die wang knooit in plaats van in de mond. Of dat die, dat is misschien nog wel veel erger, die mobieltje met gezichtsherkenning die überhaupt niet meer herkent. En ja, luister het liedje maar, zou ik zeggen, zit af en toe een beetje ondeugende ondertoon in. Ja. En dat maakt het ook heel apart. En ja, natuurlijk vredig heel veel van meer wie ze het ook dan weer gaan uitbrengen. En wat Sean is voor hun natuurlijk, ze zijn debutant. Ja, dat is zeker. En dat had ik net kunnen horen, dat mag gaat los. Volgens mij ga ik Bas aan de telefoon, als ze nog leeft. Bas? Ja, ik leef nog, sorry. Sorry, lekker het even hoe met die cafés, want er zit net ergens stroet gezet of zo. Wat is aan de hand? Ja, nou bij de angervereniging zitten de turfstekers zoals Conculega Zuidoorstel. Ja. En normaal zitten we in Café de Prins, maar we zijn nou vrienden van de Peel uitgeweken. Oké. En Gert Schuurt hebben we dan met heel veel mannen Ja, zitten. dat klonk goed, ja. Hey, wat leuk man, ook nog al die pogingen eindelijk in het finale plaats. En we gaan eens even kijken wat exact de startpositie gaat werden. Dat maakt me helemaal geen bul uit. Dat snap ik, maar we moeten toch even doen, Bas. Vind je niet erg, ja? We gaan richting zeg maar het hoogste nummer, net nee, het nummer 19. Ja. Ja, ik heb dat goed doet. Dus rustig aan met drinken, vriendig, hè? Gewoon een beetje langzaam opbouwen, dat komt het goed. Goed. Hey, dikke merci, hè. Jongens, proficiat, hè? Geniet ervan door. Doorspoelse oud-prinsen zit erbij. Dag, Bas. Hoi. Ja, van Lotte ze door even de tent afbreken. En de rest van Limburg misschien nog gaat gekker worden. Ja, tot nummer 3 van vorig jaar. Proefmar en kapotmakerij. Dat is het zeker deze zondagmiddag. Mijn god. Welkom zeggen wij in de kapotmakerij. Deze dag ons thuis. Flink eerste is de moord. Zelfs de tapkraan en het koord. Niemand nooit. Hier wint de energie. Het voor een dag of 3. Slopen doen wij niet. In de kapotmakerij hoor ik met vastelovend woon. In de kapotmakerij is er aan gewoon heel gewoon. Kerel als schoorpapier. De beste stek voor alles duurt er van plezier. Elke keer opnieuw in de kapotmakerij. Lampen zwijgen rond, de vloer trilt uit de grond. Wij zien burgers En dansen zo non-stop. De zon samen op. Limburg is los. Hier wint de energie, het voor een dag of 3. Slopen doen wij niet. In de kapotmakerij hoor ik met vastelovend woon. In de kapotmakerij is er aan gewoon heel gewoon. Kerel als schoorpapier.
Geef maar en kapotmakerij. Nummer voor even de appdeur. Want 0682152500. Het nummer om mij in de studio terecht te komen. Ja, allerlei lui inderdaad onderweg naar Amsterdam. Met auto's, met bussen. Lui geneten ook. Els bijvoorbeeld van de reacties van hoe die cafés u vooral. Waar die lui over elkaar heen liggen. De huis het gewoon gebeuren. Verder is de winnaar van het alternatief LVK bekend. Rotzooi had gewonnen. Nou, proficiat. Zul ik toch nog het slechtste vastelovensliedje ja. Hoor. Ja. Hou eens even tweede en ohne bezijt rijden. En Beeg wordt dat evenement. Touringcars overal. Eens even kijken wat kregen we nog binnen. Oh, daar luistert ook blij. Nog altijd in Elsen met Ravage. Dat liedje is terug. Ja, nou prima. Reacties zijn dus welkom via de app. Via moeten langzaam weer eens gaan bellen. Want ja, daar zitten we voor u uiteindelijk. Dat is een ruis, kent ze zagen. Hey, Gededum. Het uvergo van de telefoon. En het kabaal dat dan uitbreekt. Dat is de essentie van deze middag. Met Wout. Hey Wout, hallo. Goedemiddag. Met Ruud en Maurice. Wat is het rustig bij dich, jong? Ja, de rest zit allemaal in de artiestenruimte. We komen net van optreden af. Okay. En ik heb me even afgezonderd. Toen had ik afgezonderd. Toen dacht ik kan misschien wel eens gebeld werden. Nee, ze waren me te zenuwachtig. Oh, echt als de nerven kapot, zeg maar. ja. We hadden opgetreden eigenlijk. In Schummert. Oh, dameszitting toevallig. Een hoofdumzetting. Oh, dat is nog beter. Dat is ook wel gezelliger. Als even voor de lui die niet gaan misschien bezig zijn, kan ik me voorstellen, we spreken met de plekband en die gaan naar de finale. Kom maar op. We rijden was de lovenschak. En vliegen niet te kloppen, dan shaken ik maar lek. Nog kijken zo de echo, er is niet wat en dit. Maar toch zien we aan het stukje dat de schwing op zit. We rijden was de lovenschak. Alleen is dus een humor geen gebruik. Ons kindje zo gauw het leven sleet. Maar beuken voor alles wat er deed. Dat is de eerste rammerings gekregen. Want de zaterdag en zo. Ja, Maurice Pluimakersgehalte druipt er vanavond. Ja, zeker. Ja, zowel de schrijver als de componist hiervan. En ja, eigenlijk kan ze rustig zeggen, na al die jaren met de Glinde is dat nog steeds niet verleerd. Nee. Want uiteindelijk is er nu opnieuw natuurlijk niet zelf, maar wel met zijn compositie. Finalist bij het LVK. Deze keer dus met de plekband doet Arendsgenoot met de 20 wijken echo. En ja, deze 6 mannen die hebben een lijntje gemaakt dit jaar. Wat gaat over de echo deze laten maken van een baby. Ja. Na 20 wijken. En ze schrikken zich kapot van het resultaat. Want het is weliswaar een schone baby, maar het snuitje zit al vol met schmink. Dus dat vinden ze hartstikke humor. Ja. En op de echo is direct zichtbaar dat natuurlijk een vastelovens gek het levensleegheid zijn. Want ja, dat betekent ook dat ze gaat op inspelen. En dat doen ze met de babykamer die ze rood, geel, gruin verven. En na de geboorte huwde de baby weer de rammelig kreeg. En ja, dat is voor hun gewoon het ultieme bewijs. De 20 wijken echo, dat is de vastelovens gek daar op te zien waar. Ja, eens even kijken wie het neus is gevallen. In Schummert waar de plekband zich op dit moment bevindt. Zullen we nog door, jongens? Ja, zeker. Ah, gelukkig, man. Oh, kijk. De rest is ook erbij gekomen, dat is goed. Even goed, ik ga even een finale positie laten. Want dat weet zo ongeveer wie laatste dormers hier en zo. En Lomerstoor. En Maurice is nu met de bulkers aan het husselen. Ja. En Holstroet. En dan is het, Maurice? Het is geboren nummer 8. Nummer 8 is voor de plekband. Nou, dat is gewoon. Dat door het vuur, hè? Beginnen we met de fiets. Ja, het is niet zo wiet inderdaad. Dat is goed te doen. En Berghaven op de heenweg. Dus prima. Nou. Heren, nog succes vanmiddag. Jongens, proficiat, hè? Geniet ervan, hè? Dankjewel. Het is vrijdag. Hoi. Tot vrijdag. Hoi. Plekband is er dus bij. Ja, Arendsgenoot schreven weer op die kaart van Limburg. Waar ze allemaal vandaan komen, de finalisten. Nou, prima. Dan gaan we meteen nog maar naar de andere kant van de provincie. Ja, of ze door aan het optreden zijn, weet ik niet. Maar... Nee. Maar die zullen niet op de fiets komen, denk ik. Die komen net met de fiets. Nee. Denk ik. Dan zie je er een weddenschap lopen. Dat zo. Ja, dat zou kunnen. Even kijken weer wat raar krijgen. Ja, op die kant van Limburg. Met Bart? Hey Bart. Met Ruud en met Maurice. Hey. Goedemiddag. Hoeven de achternamen niet te melden, denk ik, hè? Dat is net nu op dit moment, hè? Nee, niet gans. Want we spreken met Bart en daar zit bij Oetemoord. En Oetemoord, uit Venlo, staat in de 50ste grote finale van het LVK. Het kost niet missen, de vastelovens duo's. Die staat de beste, altijd de laatste. Nog niet het zeker al bij de los. De kampioen in de genne overschot.
De vastelovens virtuoos van Oetemoord, Maurice. Ja, inderdaad, doet Venlo zins afkomstig. En de tekstschrijver en componisten, dat zijn Job van Hoof en Mark van Mullekom. En ja, Job komt hem inmiddels dus voor de 3e keer tegen. Dit, min of meer richting traditioneel liedje beschreef een herkenbare vastelovensvierder in de kroeg. Dat zich gedreig en welk bekgebied dat er gesminkt is. En dat er zeker niet nieuws wordt gaan. En voorstelde bij de halve finale al de vraag, wij kent zo'n lu niet. Nou ja, eigenlijk, iedereen zei, we kennen ze wel. En we zijn er zelf hoog in. Dus nou, die zijn wel Ger vredig bij die finale. Gansgeer, Bart. Ja, ik ben er stel van. Best een verplopzak, jong. Wat bleef? Wat een verrassing. Ja, dat was zeker een verrassing. En mijn kop in de begon steeds groter te weer. Ah, Dus, ik heb een beetje last van de griepje, dus... oh god, ja. Oké. Maar dit maakt alles goed. Ja, zit er aan het optreden dus ook net of zo? Best lekker zaak op de bank. Nee, onze Willy deze even bij de plaatselijke vereniging even optreden. Ja. Dus ik kreeg dit net niet mee. Nee. Maar we zitten wel bij Willy gezellig toe, dus zijn vrouw deed dus goed verzorgen. Ja, snel die kulkast leegmaken door voordat het terug is. Wat is de favoriete kleur van die vrouw? Wit of blauw? Een witte. Een witte, wit bulken. Dan dreig en dan een witte. Door het finale nummer goed. Ja, dit is maar goed. Die staan. Dat wordt nummer 7. Nummer 7 is voor Oetemoord komende vrijdag. 7. Ja. Dankjewel. Jongens, Bart, proficiat. Toch de mannen die groeten, hè? Jo, zo denk ik. En we zien ons vrijdag. Oké. Hoi, jong. Oetemoord, Oet Venlo, die zijn erbij. Leuk. Goed, ik ga beginnen aan een Tour de Force. Mag ik wel zeggen. Ik ga bergop bellen. Had je dat wel eens gedaan, Maurice? Bergop bellen. Het gaat nu gebeuren. Ja, het gaat gebeuren. Eens kijken of dat lukt. Dus dan mag het pittiger natuurlijk, bergop bellen. Hè? Met Giel. Giel. Hey, ik had bergop gebeld, dat klopt, hè? Zit ik hier op speaker? Want volgens mij bellen we hier met Berg en Tableet. Dat is hij bij L1 de Boete linksaf en de berg op. En is dit Veerton. En die gaat naar de finale. Voor de witte van de spas. En dat volume kunt uit de kas. De receptie in de boel, moet de voeders weten goed. Dus nog burgers even aan een rotje vet vast. Als met de carnaval de Polonaise kijkt, dan gooit weer alle kilo's in de strijd. De wereld wie nog niet, en de zesde om de piek. De elektroes was te wachten in de koelkast. De zwoorgewichten van de Spasiersoorten van beer en bitterbul en gezelligheid. Dus ja, het gaat voor hun eigenlijk, hè? Een kilo extra's, ja. Veerton, dat, laat ik het zo drukken. Het zijn nog stevige mannen. En ik zei het juist al, hij is het nog niet verleerd om leedjes te schrijven in de finale. Het is opnieuw Maurice Pluimakers die hiermee scoort. Dus hij is qua tekstschrijver en componist dubbel finalist al dit jaar. En het bleek wel weer dat er een groot nummer uit geschreven. En ook een beetje zelfspot zit in dit liedje, om het zo uit te drukken. Want de mannen zeggen, ieder jaar gaat extra kilo's, wat in het zuiden van het land groot merkbaar is. Ja. Het nu hier normaal. En daar kijkt bij de rest van Nederland van op, van waarom zijn ze zwaar. Dat natuurlijk door alle spaslo en plezier wat met vasteland gevierd wordt. En daar hoort natuurlijk ook heel erg veel eten bij. En dat eten, dat maak je samen met de drank. De kilo's gaat meer, maar de spas ook veel groter met Veerton. We gaan eens even kijken wie het klinkt hoor, bij Giel. Giel, best wel nog, jong? Ja, ik ben er nog. Ja, waar bevind je rug op het moment? Want ik sta Berg en Tableet, maar... We staan op dit moment net in de tribune in Bun voor te beginnen met ons optreden. Aha. Nou, dat hadden we toch leuk nieuws te brengen, toch? Dat hebben we zeker in leuk nieuws gebracht, ja. Had de mannen van Veerton een beetje geslopen de afgelopen nacht? Wie is dat geweest? Volgens mij is het spannend altijd, hè? Sommigen wel, sommigen niet. Ja. Maar dat, En dan is natuurlijk een groepsapp en dan werd de boel nog meer opgenaaid, hè? Jazeker, alleen maar flauwekul. Ja. Hey, we gaan eens even kijken welke plek je in de finale krijgt, Giel. Jazeker. En dan sliep ze meteen met, jong. Ja, door niks. Ja. Over. Je kreeg, waar ze vroeger op school blieb met waars, een teen. Leedje nummer 10, dus... Oké, Leedje nummer 10 is voor Veerton. Je moet de bühne op, jongens. Succes toch en bespriedig, hè? Ja, het is al chaos, toch. Veerton is erbij, komende vrijdag. En zo meteen weer met bekendmaken. Maar we gaan even nu naar de winnaar uit 2004. Ja. Dit is de bekendmaking van de 20 LVK-finalisten. Maar vuur de wagen houden vier een goed idee. Een dikke bullus van papier maché. 4 hameren en sjoesterde bis 3 uur in de nacht. Het woord allemaal goed en verschunder af verwacht.
4 handen eraan getrokken en met 11 man geduid. De one wordt veel te goed gegooid. Wat hand voor ons gevregeld, al dat duvel geprobeerd. Van al dat jurgen is ons bouder waan verschangeleerd. 4 handgertjes op lager, maar verkriegen het niet goed. Nu belt toch met de brandweer, want er wordt toch het al goed. Daar komen vernoets van zijn leven met nog boete. Dat kind vernoets van zijn leven uit de schuur. Daar komen vernoets van zijn leven met nog boete. Dat kind vernoets van zijn leven door geen buur. In de boekel van het duien en de nervenram kapot. Daar komen vernoets van zijn leven met nog boete. 2-maal afgezegd en nog te kot. 4 handen met de deur gezegd en handen heng voor kweten. 4 druimden van de eerste pliest, dan kunnen 4 vergeten. Daar komen vernoets van zijn leven met nog boete. Dat kind vernoets van zijn leven uit de schuur. Daar komen vernoets van zijn leven met nog boete. Dat kind vernoets van zijn leven door geen duur. In de boekel van het duien en de nervenram kapot. Daar komen vernoets van zijn leven met nog boete. 2-maal afgezegd en nog te kot. 2-maal afgezegd en nog te kot. 40 jaar op de bühne samen als duo. Paul en Leo, gepromoveerd aan de Narre Universiteit en het LVK gewonnen in 2004 met dit liedje. 2-maal afgezegd en nog te kot. Hartstikke druk in de app. Leuk uur. Appje van Kevin. Geneten van de bekendmaking van Zuid-Frankrijk. Kijk. En ik ben onderweg naar Madrid voor André Rieu. Leuk. Maureen, top uitzending. Loesteren van op de bank. Herstellende van een operatie. En kijk ik vriedig naar de finale. Helaas moet dat vanaf de bank. Maar volgend jaar weer echt erbij. Oei, de treinen tussen Eindhoven en Den Bosch liggen droed. Huur ik van de lui die onderweg zijn naar Frans en Lex. Tot Veerhoer. En dan hopen ze dat de lui deurig kennen door. Veel zin dan in Amsterdam. Maar hopelijk kan de rest ook nog weer zitten. Luc Volders. Ja, dat was wat Veerhoer doorloester natuurlijk. Ja, dat is programma. Ja. Luc Volders bliet maar foto's van zichzelf met een gouden pet schikken. Heem op de bank in Landgraaf loesteren wij allemaal deurtje naar de finale met de groetjes van Esmeralda. Dat kunnen we allemaal binnen via de app 0684152500. Mensen os of weer dan nog succes wils wensen. Of je het anders kwijt of een trui wils bestellen. Het kan allemaal. Ja. Huh? Ja, bij wat blieft dat jullie Landgraaf Oetras, hè? Dan kennen ze het komend weekend behoorlijk van feesten natuurlijk. Ja. Ja, dat is zeker waar. Goed, laten we gaan bellen met een finalist. Ja, van neem je zoveel plaatjes, even kijken. 1, 2, 3, 4, stuk of 5 nog. Kunnen we er bekendmaken? Nou, dan gaat het echt spannend worden. Gauw gaan bellen, jongens, want verdomd de lugen aan, hè. Dat is ongelooflijk. Telefoon jullie in ieder geval. Jan de Vries. Jan de Vries. Dag Jan. De beste invaller, Jan. Wist je dat? Ik ben invaller. Ik ben iets tweede invaller, geloof ik. Tweede invaller, ja, want de best van Rempetemp, er ligt een beetje op de voet. Want Roger is krank, hè? Flinke griep, geloof ik. Roger is helaas krank en daardoor is Rempetemp gestrand dit weekend. Ja, jong. Kunt ze wel naar de radio loesteren een beetje en zo rustig aan, hè? Ja, maar dat doe ik niet alleen. Nou, misschien dat Roger hij wel van opkijkert en hier allemaal, want Rempetemp steekt in de finale. Ja! Beschrijft dit vaste levensverhaal. Bij allemaal. Ik raak niet uitgeschreven, niet uitverteld. Niks overdreven, schon ganz versteld. Als ik het laatste hoofdstuk haal, denk ik wat een verhaal. De winnaars van vorig jaar, dat zijn ze weer, Rempetemp. Inderdaad, met wat een verhaal. En de schrijvers zijn Julie Notermans en Roger Pissers. En Roger is ook tevens componist. Ja, en nu ze toch vandaag niet optreden, zou ik zeggen, doet Bertha Paulussen de wisseltrofee maar even goed oppoetsen. Ja. Want dan moet natuurlijk vriedig met, richting Landgraaf. Om, en dat mag niet in de speelmachine, hè? Nee, dat moet nog ouderwets handmatig gewassen werden. Ja. Dus het
Doet dat niet de lui aan. Ja, het liedje is eigenlijk een liedje wat over ons allemaal gaat. Want allemaal met ons kleine bijdragers, het vieren van het feest, optochten, buurtes, nummer op de Gans aan de Krom, de muziek, maakt van samen eigenlijk de show vastelovend. En dat is eigenlijk allemaal een stukje van dat geweldige verhaal. En het liedje zelf hebben ze bijvoorbeeld van prins en prinses vind je om samen vastelovend te vieren. En zo zijn er natuurlijk 1001 of 1011 voorbeelden te verzinnen. En dat is de symboliek achter deze prachtige plaat. Jan, proficiat. Ja, dat is geweldig. Ja. Dankjewel. Ja, het is een beetje aardelverplicht, maar dat lekt er meteen ook weer druk op, kan ik me voorstellen. Nou, dat is inderdaad. Want we hebben immer een druim om het LVK te winnen. Maar blijkbaar, als ik Jordan Noor weer middees, dan ligt die druk toch wel weer erop. Want dan moet het maar meteen te horen. Het werd er net makkelijker van, uiteindelijk. Nee, zeker niet. Hij is er gehoord, maar is niet zo. Nee, we gaan even kijken wat het finale nummer gaat werden. Maurice gaat grabbelen in onze grote ketel met bulkes. En daarin zitten dan de nummers, de startpositie van komende Friedrich Rempetemp als... Nummer 3. Treden op de buun. Jan. Jee, prima. Ja, proficiat ermee. Maar deze eigenlijk op in zo'n vrij weekend in het tuinwerk of zo? Of wie gaat dat? In het tuinwerk, met de hond heel lang wandelen. En vooral het Facebook niet bekijken, want dan zitten al die collega's optreden. Ja, dat snap ik. Ja, goed. Als we wel Friedrich maar besteed, denk ik dan, toch? Weer zijn er weer. Ga hem oplappen en proficiat aan Roger en Roger dus. En ook aan deze. Ja, dat heb ik gehoord. Hey, dankjewel. Dankjewel. Rempetemp is dus erbij. Dag Jan, hoi. Ja. Even de administratie bijwerken. Nummer 3. Nummer 3, ja. Oké. Nou, zover nog eens met een dameszitting gaan bellen. Dat is misschien wel leuk. Dat zullen we eigenlijk bijna de ganse middag. Alle artiesten voor de dameszittingen, ja. Het is ongelooflijk. En dan is het meteen de vraag of we bereik hand. Want met deze zaal had al een keer contact gezocht, iedere vanmiddag. En ik hoop dat dit gaat lukken. Geef in ieder geval uur, dat is een goed teken. Ja, de naam is ook al genumpt, hè? Ja. Wat een doel. Wacht even, één moment. Hallo. Hallo, je spreekt met Joy? Joy, in het Corneliushoes zit hier op de vrouwenzitting, hè? Ja, het steekt helemaal op de kop hier, joh. Joy, je nog eens in de finale! Betekent hier niet stoppen, geil. Er steekt de tapgans op een grui. Dan gewoon van volle gas verroet. Rood, je zit gewoon negeren, geil. Zal door oranje weer. Beetje van Frans Hermans. Dat klopt, ja. Dat is de schrijver-componistie van het stoplicht van de vastelovend van Joy Blijdenstein. We hadden hem aan de telefoon. Oet Herlekumper, 2 keer 11 jaar oud geworden in november. En hij is in de debutant. En tevens is er ook de tweede solist in het hele gebeuren. En samen met Ivana is er dat. En die was ook debutant. En het liedje is eigenlijk geïnspireerd op de stoplicht. Hè. Niks van niks zeggen van stoplicht. Want dat is het geval ze altijd stil moest staan. En deze tekst van hem is het. Rood betekent gewoon negeren en doorgaan. Ja. Gerda loopt de tap en met groen geven we gas. Om de stemming in de boet. En volgens mij moet vertrukt door naar die stemming. Ja, naar het Corneliushoes. Daar is stemming in de boet. Joy, proficiat, jong. Dank je. We gaan hem nu live spelen. Dus dit is de optreden, hè? Vergeef me gauw even die finale nummer en dan tik maar af, dadelijk. Ja, goed. Wacht even, één moment. De nummer 4. Nummer 4 is voor dich, Joy, in de finale, Friedrich. Yes, dankjewel, tik hem maar af. Joy Blijdenstein. Och, meteen klapt de verbinding eruit. Had we dat gehoord? Oh, wat leuk, ja. Zo'n debutant, dat is toch altijd... Ja, ik denk dat er 400 vrouwen in de zaal zitten. En die zijn voor hem, als je hem allemaal punnen vanmiddag, dan... En die nog sms'en Friedrich willen nog gaat. Ja, precies. Goed zo. Joy Blijdenstein, debutant. Geldt net voor de artiest of artiesten die veel nu gaan bellen. Nee. Die komen enigszins beslagen ten ijs, kan ze zagen. Dus voor ons kijken of dit gaat lukken. Ik vind het toch spannend, denk ik. Hallo, met Frans Teunis. Hey, proficiat Frans, 80 jaar. Fijn dat ze een finale in de pauze optreedt. Leuk dat ze komt. Wie heb ik eigenlijk aan de lijn? U spreekt met Ruud en met Maurice. Vanuit de studio in Ambi Maastricht. Oh, maar dat is wel gezellig. Ja, dat vind ik ook gezellig. Ja. Wij hebben namelijk hier de uitzending op staan, maar er zit wat vertraging op de lijn, Ruud. Ja, het is ook gebied van Maastricht af, hè? Ja, het is heel gebied van Maastricht. Ja. Ik spreek met Rob, dat weet ik zeker.
Ja, dat klopt helemaal, Ruud. Hallo. Hallo. En de andere Rob is bezig ook. Ja, andere Rob, daar is nou van zijn stoel afgesprongen en staat hier met zijn wang tegen mij aan. Je mag dus helemaal gek, je mag dus hartstikke maffen, kleine. Weet je dat? Ja, dat weet ik. Ja, sorry. Ik had mijn excuses bijvoorbeeld al aangeboden, want het is ook allemaal veel me schuldig voor deze uitzending. Maar ik denk dat de Rukke na is en misschien de Oksel zocht, maar verliest wordt een afschot naar de finale. Ja, zeker. Dat is puur geluk. Met de dikke bontjas naar Landgraaf. Ja, en dan hebben we natuurlijk voor Van Lieshout en Arts uit Venrooy ode aan de natte ruk. En ja, eigenlijk is het heel simpel wat de mannen doen. Ze hebben boete, omdat het natuurlijk met Van Slauw en Diks frisjes dikke jassen aan. En dan gaan ze de kroeg in en dan hebben ze de jas nog aan. En dan zou ze eigenlijk denken, met al die ervaring van hun, weten ze wat ze moeten doen. Maar dat doen ze niet. En daardoor gaat het zweet en loopt het de schoon in. En uiteindelijk is het zweet over de rug en overal over het ganse lief. En daarom hun ode aan de natte rug. En houd er rekening met, mannen. In de finale wordt het warm, dus er is ook een garderobe. Ja, zo is het. Rob en Rob, waar zit er eigenlijk ergens? Is het in een café of waar zijn het voor? Nee, wij zitten hier in onze uitvalsbasis Gastrobar Tof en Venrooy. Ja. We kunnen trouwens hartstikke lekker eten en lunchen en alles. Dus het kan maar gezeerd zien, hè? Ja, nee, dat kan maar beter vermeld hier. Hier komt de ganse rit naar Landgraven maken komende vrijdag. Maar verstom met open arm kloren, mag ik maar geen zeggen. Zeker. Vergoed ik eens even een finale nummer grabbelen. Ja, dat gaan we doen. Ja. Dan zeg ik nog even de tussentitel tot de schrijvers zijn Rob van Lieshout zelf en Rob Arts. En de componist Roel Gommans en Jules Rijvers. En dat is de derde productie waar Roel en Jules bij betrokken is. En de tweede voor Roel. Ja. En mannen, hier kreeg nummer 14 in de finale. Nummer 14 voor Rob en Rob. Ja, daar zijn we heel blij mee. Dankjewel. Gelukkig. Jongens, de groeten door en Tof en in Venrooy en we zien ons vrijdag, ja. Dankjewel, Ruud. Dankjewel, jongens. Tot gauw. Oké, hoi. Van Lieshout en Arts. Dus Durg naar de finale. Eens even tellen. Nog maar 2. 2 nog? Oh. Ja. Nou ja, het is toch niet zo spannend. Laten we nog even een plaat drieën. Ik ga niet meer te winsten. De groeten op de zee.
morgen uiteraard. Stuur de vasteloven als ik ga. Met de groete, groete, viersten. Groete, volgens alles leven ten. De vriendschap voor het leven ten. Gelukkig zijn ik bed, 4 dagen lang aan het buffet. Groete, groete, viersten. Groete, iedereen de kindse ten. De galing speelt de winste ten. De groete op een zee. De zee ons woont zich weer. Met de groete, route, met de groete, route, met de groete, route, met de groete, route, viersten. Groete, volgens alles leven ten. De vriendschap voor het leven ten. Gelukkig zeg ik ben, 4 dagen lang aan het buffet. Groete, route, viersten. Groete, iedereen de kindse ten. De galing speelt de winste ten. De groete op een zee. De zee ons voelt zich weer met de groete, groete, viersten. Groete, volgens alles geven ten. Wer dit geeft, ik op ik geef, ik echt niet aan blik. Ik wil altijd bezien. De zee ons voelt zich weer. Rondervel en groeten uit de vierstand. Innen van de winnaars uit die 50-jarige historie van het LVK. Op naar de 50ste finale. Nog 2 plaatjes te vergeven. Nog 9 minuten uitzending. Dat moet dus gewoon lukken. Dat is zo'n LVK-finale net het enige waar een organisatie opbouwt. Het is tegenwoordig, en de Cupse bouwt niet aan ongeroerd, een gans feestweekend. Want er werd de gans op neergezet en gerealiseerd. En ja, god, het kost allemaal zoveel geld. Dus een groot weekend organiseren is wichtig. Dat ons in land gevolgd, Maurice. Ja, dat klopt. Heel kort, zoals ik kennen zeggen, eigenlijk als Stichting LVK organiseren het concours, zeg maar. L1 is de mediapartner en de plaatselijke organisatie. Dat is in ieder jaar een andere organisatie die dan bereid is om ter plekke, ja, zal maar zeggen, de locatie en alles wat er bij te organiseren. En dit jaar is dat de Stichting Carnavalsevenementen Landgraaf. En die hebben boete de vrijdagavond het LVK op zaterdagavond een heel groot feest georganiseerd onder de noemer Schlagermeets Symphony. En dat doen ze onder andere met Wendy en Guido Dieteren, de Palemiger Spatsen, DJ Admin, de Schürzenjäger, Wilson Spitze en Danny Christian. En er zijn nog weekendtickets te koop. Dat betekent de lui die nog geen kaartje hebben voor het LVK en dus beide avonden willen gewoon, die kennen door terecht op www.lvk2026.nl. En ook alleen nog kaarten, of ook kaarten hoe ze alleen op de zaterdagavond naartoe gaan. En als jullie het idee hebben van, ik vind de stem van de presentator vanmiddag, en dat bedoel ik uiteraard Ruud, een prettige stem. Nou, dan kan ze dit weekend volop geneten op vrijdag en op zaterdag. Dus dat is een extra aanbeveling. Dat zou ik toch vragen. Ja, zeker. Dan ben ik gewoon nog een Angerjeska. Nou, kijk. Ongelooflijk. Goed, dat komt er allemaal aan in Landgraaf. En mijn eigen Landgraaf, Vastelovens, Hoogburg Landgraaf. Goed, laten we hier gauw gebellen, want die lui werden gek, Maurice. Het is onmenselijk. Er is gewoon al die informatie en die zitten gewoon te wachten op het telefoon. Ja, en veel met die ophoudt. Echt bijna SM met doen. Ja, maar dan laten we hem dan helemaal pakken, dan gooi je er een debutant in. Zullen we dat doen? Dat vind ik wel heel leuk. Ja, kom maar eens op dan. Hopen dat de telefoon niet vergeet. Ja, kijk, het zal dich nog gans misgaan. Goedemiddag, hallo, met wie? Ja, van liggen achter op de stream, hè? Bellen via met Hegelsum. Ja, dat klopt. Dat betekent dat Happy Hot Dogs door de finale gaat. Ja. Mijn pekske bont, mijn patas wit. Mijn danske scoren een echte TikTok-hit. Maak plaats voor deze 90s hit. Het is vastelovend. Vastelovend is lid. Ja, gans op moderne taal en dit vastelovensleedje. Leuk, man. Ja, inderdaad. Dat zijn de Happy Hot Dogs met vastelovend is lid. En alleen dat woord al, dat is eentje van dat vastelovend zo schoon is, om het zo te vertalen. Ze hebben ervoor gekozen om strootaal, taal van de jeugd te gebruiken en ook zich zo aan te kleden. Want die tigershorts hadden ze al over. En dat shirt wat ze aan hebben en de witte patas, dat zijn dan die schoon wat ze aan hebben. 6-7 op het t-shirt. Ja, de jeugd weet het allemaal wat het betekent. En ja, de groepsnaam aan zich al is natuurlijk om op te eten. Maar het liedje heet dus, het zich gericht op jeugd en op strootaal. En daarmee zijn er allerlei termen in dit liedje terechtgekomen. Wie tantu, slee, vibe, skibidi, slee, cringe. Nou ja, jullie die het willen weten, ik zou zeggen, even ChatGPT erin gooien. Maar in ieder geval met dansen, met zingen, met dit liedje. Want de Happy Hot Dogs stond in de finale. En eens even kijken wie het is in Hegelsum. Ja, geweldig. Ja, man. Dit is fantastisch. Oh, ja, wat een feest, man. Ja,
Die zien het allemaal nou weer zaden en plukken. Ik sta boven op de punt, maar het is gewoon geweldig. Ja, wie worden de verwachtingen af? We gaan ze eerlijk en open. Nou, een kantje voor. We weten wel dat we tegenaan hebben. Ja. We gaan het finale nummer laten. Als het op wij komende vrijdag. Happy Hot Dogs. Maar kom maar, Maurice. Ja, we hebben nog een blauwe en een witte. Ja. En even kijken, het is de witte geworden. Ja. En dat betekent dat de mannen van de Happy Hot Dogs uitkomen op plek nummer 15 in de finale. Nummer 15 voor Hegelsum. Stop, dankjewel. En een dikke proficiat en heel veel vuurplezier, hè? Goed zo. Dankjewel. Hoi. Hoi. Ja, totale chaos toch. Ik kan hem niet gewoon vuur stellen. Maar Happy Hot Dogs naar de finale. Laten we eens even gaan kijken wat er dit stuntje tot nu toe gebeurd is. We begoesten naar het Nuits met een bekendmaking. Miserabel uithelen, geen zin om het af te leren. Finale nummer 11 kregen die. En Ben en Pack met Ik heb mijn stam ontdekt uit Stamprooi. Die kregen plek nummer 2. Gekhoes in de Oorspel voor de Oospelse Oudprinsen. Soms zit het mij op 19 in de finale. De Plekband met 20 weken erg goed aansgenoot op nummer 8 in de finale. Dan over Oet Venlo, Oet de Moord, de Vaste Lovers Virtuoos. Die komen op nummer 7. En Oet Bergenderblied, Veerton in de zwaargewichten van de Spas, nummer 10. De winnaars van vorig jaar Rempetemp met het desjeurige liedje Wat een verhaal als reden te zien in de grote finale. En dan Joy Blijdenstein, het stoppleeg van de Vastelovend, uit Helner Kumper. En hij komt op plek nummer 5. En vrouwen van Lieshouden en Ars, Oet Venrooy, Ode aan de natte rug, 14 kregen die. En de Happy Hot Dogs, Sjus aan de Lien, Vastelovend is lid uit Hegelsum. En ze komen op plek nummer 15. Ja. En Ruud, dan hebben we er nog 1 over. Ja, er zit nog 1 belke door, bij aan denk. Ja. Ja. Nou ja, moeten we nog maar eens het Lugo bellen. Zullen we het maar nu doen, hè? Ja. Ik vind dit ook een beetje... In de tijd. Oh. Met Roy. Hallo. Hoi, Roy. Hoi. Wie gaat het met dich, jong? Godverdomme, jij bent goed, man. En die Roy naar de finale. Oh, wat afverzagen door, Maurice. Ja, in feite is het gewoon... als ze met een confetti-challenge begint... dan loopt ze risico's, zou ik maar zeggen. Maar dat is toeval dat het zo is. Maar wel hartstikke leuk natuurlijk. Andy en Roy, geboren om te leven. Maastricht-Heuveland, dan komen ze komen uit Valkenberg. Bas Kuiltjes in tweede productie. Mark van Mullekom, Roel Goomans. Samen die schreven het liedje. En de componist is van Roel Goomans en Mark van Mullekom. En voor Roel de derde en voor Mark de tweede. En het liedje, dat is eigenlijk het fotoalbum van Andy en Roy. Van Keins af aan herinnering ophalen met de Vastelovend. Geboren om te leven. Dus de verkleedkist gaat open. Alles wat erbij hoort, komt langs in dit liedje. En ja, ik heb eigenlijk nog 1 vraag aan Roy. Wil ze een blauwe bal? Ja, het kwam me allemaal helemaal niks doen. Oh, jongens toch. Ja, erbij zit. Ja, als je erbij zit. De nummer 60 in de halve finale. Dat wil ik ook de laatste keer genoemd. Soms zit het met en soms zit het tegen liedje. En je kreeg alsof de duivel ermee speelt. Nummer 20, dus in de finale zit je ook de laatste. Oh. Dankjewel. Maar er zijn nog spreekwoorden over de laatste zullen de eerste zijn. Ja, de laatste is erbij. Ze zag de 4 vleuger. Ja, precies. Oh. Mooi, wie is dit geval is, hoe jong? Wat spannend. Het wordt echt spannend. Dus we zijn hier in Varkenberg, de Warbiedam zit ik. Ja, ook al. En iedereen leeft hier ontzettend met van. Kom Ja, verdondig ook geen aan met dat laatste bellen. Van grond is kieken of we het volgend jaar eventueel gedaan kunnen doen. Dankjewel, jongen. Jongens, geniet ervan. We zien ons vrijdag, hè? Nee, morgen. Ja, morgen is een beetje het achter de schermen feestje, dat klopt. Ja. Jongens, dank hè. Hey, heel bedankt. Hoi. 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 Andy en Roy als laatste van de 20 finalisten. De ganse lies kent ze natuurlijk terugvingen op de kanalen van de Stichting LVK. En ook bij L1 is het overal wel te lezen. En daarmee is het pleit beslecht en kennen we op naar Landgraaf, Maurice. Ja, zeker. Voor de jullie die denken, wat is morgenavond? Morgenavond is een besloten avond. Moet ik erbij zeggen, dat komen de artiesten samen, krijgen letsinstructies ook in verband met de tv-opname en dat soort dingen allemaal erbij. Dus dat is eigenlijk een soort generale repetitieavond. Ja, en kies de instructies, precies.
precies. Dat werd leuk, maar echt leuk werd het komende vrijdag en nog komende zaterdag in Landgraafje. Dat grote finale weekend, 40ste finale van het LVK. Natuurlijk te volgen bij L1 en via allerlei legale en illegale streams, televisie, radio, was het er allemaal bij. De Stichting LVK is erbij. Waar we met het Strix gevriedig. Golden Touch. Golden Touch. Dacht ik daar aan met z'n allen. Geen keer in de proficiat. De rest bedankt voor het meedoen. Dit wordt de bekendmaking. Vrijdag de grote finale. Gans Geert tot dan. Hoi. Dankjewel. Hoi. Dit programma is mede mogelijk gemaakt door Schminkspecialist, Daniel Straprenovatie, Bohaco, New Energy Systems, D&D Verhuur, Karamelle Freddy, Mobiliteitswereld, Scala, Hand- en Poolcentrum Midden-Limburg, Wheeler, Brandbier en Tetru.